Welkom, gefaciliteerd met jullie STEENBOK mensen. Dat is geboren 11 januari tot en met 17 januari. Bedankt voor de terugkomst en bedankt voor de wonderful alignment of energies. Ik heb iets verrassend voor jullie. Ik zie dat en ik ben trots op Danielle Duchin en Helene Eiderman. Ze hebben een nieuw deck gecreëerd. Ik ga het voor jullie gebruiken. Een heel mooie deck. Ik heb geen review gedaan aan deze deck. Maar ik ga het even met deze deck in de jaar 2021. Dus het is van deze twee mensen. And it is a powerful deck. Oké. Ik ga het hier samenwerken, omdat ik vind dat is een deck dat moet verbruiken. Ik ging even bij de gezondheidswinkel en toen heb ik de deck gezien en ik dacht, oh, dat is zo positief. Oké, dus ik ben trots op al de Nederlandse dat het begin card te maken, omdat jullie zijn zo creatief. Ik was zo blij met deze deck. Ik denk, oh, dit is echt een leuke deck. En ik heb het direct genomen. Ik vond het zo leuk. Ik kwam even thuis en zat om te kijken. Ik zei, ja, dit is zo goed. Dus dames en heren, als je luistert naar deze lezing, ik hoop dat je bent in een lockdown, misschien heb je je baan verloren en dat soort dingen. Probeer iets wat je hebt leuk gevonden. Het maakt niet uit wat het was, oké? We gaan naar een tijd waar internet is wat meer stil van de winkel gaat, zo dik en dan je moet gewoon via internet. Dus dames en heren, ik ga het je adviseren, even gaan creëren voor jezelf. En creëer je eigen financial stabiel, oké? Dus, gefaciliteerd nog een keer. Het is een Solarjaar voor de mensen dat is geboren 11 tot en met 17 januari 2021. Nou, we gaan even bekijken de center. Het gaat over work. En dit is wat ik heb gezegd. Als je hebt geen werk, als je contract was niet verlenen en dat soort situatie, ga creëren voor jezelf. Je moet even voor jezelf gaan creëren. Even voor jezelf gaan creëren. Dat is zeer belangrijk, oké? Nou, we gaan even kijken en zien wat is hier gespeeld. Dus, ik zie die energie van de mensen dat is geboren 11. De energie van de duivel. Dus sommige van jullie hebben some sort of an issue dat komt op in this year dat heeft mee te maken met negativity. Oké, je ziet dus negativity, influence, de 6 van zwaarden. De 6 van zwaarden is negative forces, outside influence, negative gesprek, mensen die praten negatief over jou, achter je rug, oké? Dus dat kan je krijgen in dit jaar, dus wees voorzichtig. Maar je komt daarachter omdat je ziet, de influence is niet in de upright positie, het is in de omgekeerd. Dus je komt achter de leugens en deceptiveness van mensen. Mensen dat achter je rug en probeer some sort of a spelletje te creëren. De eind komt hier aan. De eind komt hier aan. Oké. En wat zien wij hier is de liefde. De 2 van bochel. En wat gebeurt is dat, ik zie je gaat echt je familie, vrienden en kennis beschermd. En jullie staan stevig in je schoenen. De negative forces en de influence van negative forces hebben echt mee te maken met mensen dat creëren problemen voor jezelf, voor je relatie, voor je thuis, voor werk, op de workfloor, thuis, dat soort van situatie heb je mee te maken in dit jaar. En mensen is nou van op de hoogte en hebben gerealiseerd de deceptive spelletje
dat was creëer. En mensen is nou van op de hoogte. Some sort of informatie komt uit over een contract, komt uit over een kreeft, komt uit over iemand dat probeert en gebruikt negativity om wat ze wil kan krijgen, om te krijgen. En zo is sommige van jullie is een jaar van ontdekking dat daar is negative energy. Daar is dat mensen werken met negative energy. En daar in this year kom je achter omdat je gaat even realiseren de oneerlijk spelletje dat mensen creëren. En je gaat even stevig in je schoenen staan en realiseren de deceptiveness, hoe mensen afcreëren een horrible, deceptive situatie. En je gaat even stevig in je schoenen staan met een situatie met een huis, situatie in de huis, situatie met de bank, situatie met op de workfloor, omdat je komt achter dat mensen proberen some sort of horrible deceptive spelletje te creëren. En je gaat even realiseren de spelletje dat was creëerd. Oké? Nou, voor jullie in this year, je krijgt intuïtie. Oké? Intuïtie. Dus de intuïtie voor jullie wordt gesterker of je moet je intuïtie gebeurt in this year. En je krijgt volgen je hart. En hier kan ik het snappen waarom krijg je volgen je hart is vanwege de 2 van bokkel. De 2 van bokkel, volgen je hart. De 2 van bokkel. Dus de year energy voor jullie is over. Echt luister naar je eigen intuïtie, oké? Volg je hart in this year. Maakt niet uit wat het is over de angel intuïtie. Volg je hart. En het is al goed. We gaan even kijken de mensen dat is geboren 12 Januari. 12 Januari, je krijgt in this year. Sommige van jullie willen een nieuw start met een nieuw liefde. Een nieuw start met een nieuw werkgever. Dat is wat je bent op zoek naar. Sommige van jullie wil een nieuw beginnen. Je bent op zoek naar liefde, maar ook op zoek naar samenwerking met anderen of werken. Daar was some sort of a blokkade. Maar deze blokkade wordt beëindigd als je realiseert de nieuwe start. Je komt achter de deceptive spelletje dat was creëerd. En nu stand je stevig in je schoenen en gebruik de zware van de waarheid om even door te snijden leugens en deceptiveness van mensen buitenaf. Dus als je hebt gerealiseerd de overkoppelende is dat je wil een nieuwe start. Je wil samen met anderen gaan werken en creëren. Maar there was this negative forces that have created some sort of a blockade. Now, mens is nou van op de hoogte gezien en realiseer. En je gebruikt de zware van de waarheid door te snijden en zeggen, hey, de mensen zijn niet oprecht. De mensen creëren deceptiveness en falsify informatie en dat soort dingen. De mensen werken van niet vanuit zijn hart, weet je, dat soort dingen. Dus je gaat even realiseren, hey, ik was gewoon geblokkeerd, ik was gewoon in de war, omdat mensen creëren dat. Mensen zenden negative energy, mensen zenden negative flow naar mij naartoe. En dat laat mij even, mezelf even geblokkeerd. En zoiets is nou, kom je daaruit en realiseren, hey, nou snap ik het, waarom probeer ik vooruit te gaan en ik ging niet. En nou, this year, je gaat even achterkomen wie je bent, wat gebeurt er. En je gaat nou vooruit gaan in this year. En je komt achter de deceptive spelletje en je gebruikt de zware van de waarheid om even een situatie te beëindigen. Werk is hier voor jullie. Als je wil gaan starten voor jezelf of je wil een netwerk gaan opzetten, opbouwen. Het is best wel goed. Als je wil met anderen gaan samenwerken of samen met anderen in wat voor samenwerking kan doen, het is een ja.
ga daarvoor. Hulp komt voor jullie. This is a year voor de mensen dat is geboren 12 januari. Is een year waar hulp komt voor jou. Oké. En ik zie, ik word geholpen. Ik word geholpen. And this is really positive. Ik vind deze deck zo leuk. De mensen dat have created deze deck is een perfect deck voor deze lezing, deze verjaardaglezing. Ik zal ik gewoon iedere week gebruiken voor de verjaardag mensen. Dus mensen dat is geboren 12 januari, je wordt geholpen. Oké, en je gaat even veranderen dat ik word geholpen. Oké, ik word geholpen. Ik word geholpen. Oké, omdat als je blijft dat zeggen, je creëert de energie van helpen binnen te komen voor jou. We gaan even kijken, de mensen dat is geboren 13 januari. Je hebt de energie van van rechten, rechtvaardigheid, de balans hier van oneerlijk spelletje dat was creëerd met jullie op de workfloor of met some sort of organization and institution, some sort of oneerlijk spelletje. And what's seen by here is that the rector, some sort of a situation met a bank, financial institution, a house or a mens is nou van op de hoogte spelletje wat is gespeeld. En wat mens in een corporation institution heeft gedaan. De waarheid is nou even boven water en mensen is nou van op de hoogte. De horrible deceptive spelletje van een corporation institution. En ik zie dat jullie hebben het uitgevonden. En jullie krijgen een offer of liefde. En als je realiseert, de as van bokkel, de as van staven is naast elkaar. En wat gebeurt is dat een ontrek dingen, dat jullie hebben echt de bel genomen om te zeggen, nee, dit gaat niet lukken. Dit gaat echt niet lukken. Some sort of een oneerlijk spelletje op de workfloor, oneerlijk spelletje met je werk, oneerlijk spelletje met je zaken, oneerlijk spelletje dat was creëerd. A balance is nou gekomen. Daar is geen win voor een rechtszaak, omdat mensen is nou van op de hoogte, de deceptive spelletje that was created. Dus there is absolutely geen win voor een rechtszaak, want mensen realiseren hoe deceptive een situatie waar mensen hebben oneerlijk gespeeld. En dat is nou, mensen is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje dat een bedrijf heeft gecreëerd. Dus ik zie dat balance is hier. Jullie krijgen nummer 66 en 88. 66, 88. Dus het wordt een good year. En met de energie van de rechter, oneerlijk spelletje wordt gebalance in this year. Dus als jullie, dat is geboren 13 januari, had in de verleden some sort of oneerlijk spelletje. Ik zie een eind komt hier aan. En de eind van de jaar, in this year, liefde wordt geofferd. Je hebt long-term stability, liefde wordt geofferd. En een oplossing na some sort of oneerlijk spelletje dat was aan de gang. Is nou tot het eind gekomen. 6 van zware mensen is nou van op de hoogte. De horrible deceptive spelletje dat was creëerd. En nou mensen is echt geweten wat is gespeeld. Jullie krijgen gezondheid. Dus wat moet je opletten in dit jaar voor de mensen dat is geboren 13 januari? Je gezondheid, oké? En ze zegt groene smoothie. Leef gezonde. Leef gezonde. Groene smoothie, oké? Dus gezondheid speelt een rol in dit jaar voor jullie dat is geboren januari 13. En ze wil dat je meer gezond gaan eten en leven. En dat ga je helpen. We gaan even verder naar de mensen is geboren 14 januari. Gefeliciteerd met de verjaardag.
Het is een jaar van communicatie. Communicatie. Maar de mensen dat is geboren 14 januari, communicatie is zeer belangrijk in dit jaar. Communicatie op de workplace, communicatie met, het is meestal communicatie met anderen, oké? Dat is raar van fortune is dat je creëert karma. Je moet je karma even gaan verwerken. Sommige van jullie wie zijn rechter of high professional mensen, daar is geen goede outcomes met de rechtszaak, omdat soms soort van communicatie dat is uitgekomen. Soms soort van communicatie mensen is van op de hoogte over some sort of problemen dat was creëerd. En nu je probeert het op te lossen, maar je hebt dingen gedaan dat de mensen gaat even zeggen, nee, maar we hebben zoveel informatie over deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan. Nee. We geven deze persoon geen blijk, geen dingen. Dus wat je ziet is dat nou probeer je some soort van situatie met werk op te lossen. Whatever the issue, de problemen en de situatie is met werk, je hebt creëerd heel veel problemen. En heel veel problemen was creëerd rond jou. En sommige van jullie wil gewoon een nieuw start. En sommige van jullie gaat even denken voor jezelf om te gaan starten. En echt waar, Capricorn die werkt voor zichzelf. Het is beter vanwege doordat je hebt balance. Je hebt je eigen energie. Je gebruikt je eigen energie, oké? Werk, heel veel offer of work en samenwerking komt op in dit jaar. Dus als jullie zijn van plan om zelf een nieuw bedrijf of je eigen bedrijf te gaan opzetten, networking en dat soort dingen. Ja, als je bent op zoek naar werk, ja. Je gaat even meer sparen in this year, whatever the issue that there was. Maar this year is central around work, okay? Is it that je bent van plan om some soort van nieuw ondernemen, als je bent op zoek naar een nieuwe baan, it is a yes, it komt daaruit. Dus de pruden van werken staat hier, maar het is ook financial stability. Maar het is ook karmatic problem met mensen dat je had op de workfloor. Karmatic problem wat je moet gaan oplossen. Dus het is een year, communicatie is een key. Als je kiest om some sort of a work te communiceren, it is good and a positive alignment of energy. Ga daarvoor. Sommige van jullie heel veel werk komt binnen voor jou vanwege door mensen realiseren dat je bent van op de hoogte over heel veel dingen en dat is goed. Als je creëert some sort of a communicering band voor jezelf, het gaat je best wel lukken. Geluk. This year is een gelukkige jaar voor meestal van jullie. Here it is, de Raad van Fortune, 8 van Pentacles, 3 van Pentacles. Het is een gelukkige jaar voor jullie. This is echt fantastisch. En dan heb je, jij hoeft niet meer te zoeken. Je hoeft niet meer te zoeken. Je bent goed bezig. Als je hebt je eigen zaak, je bent goed bezig op waar je werkt. Je bent goed bezig met wat je doet. Je hoeft niet meer te zoeken. Echt, geweldig, geweldig. Ik zet gewoon precies wat is nodig voor de mensen om even te realiseren dat het leven, een jaar brengt je bepaalde issues. Zoals gezondheid, klachten, je wordt geholpen voor je hart. En het is zo krachtig, de boodschappen op deze kaarten. Dus je kan ook voor jezelf even deze kaarten gaan zoeken. We moeten ook onze eigen Nederlandse helpen. Dit is de naam van de deck. Dit is hoe ik kijk. Ga even de mensen steunen. Ik ben blij dat Nederlandse begint nou op te komen met de Kaartlezen van wekens, doordat het gaat heel veel mensen heel veel opleveren. En de meer tarot lezen is de meer dat Google gaat even brengen terug
monetarization, oké? Dat is wanneer jullie wordt betaald voor de uren dat mensen je video kijken of zo. Dus, goed. We gaan even bekijken de mensen dat is geboren 15 december. 15 december, this year is over corporation institution, huge corporation institution, situatie op de workplace, bank, financial institution. And there was some sort of spelletje in a corporation institution. And mens is now, ik ken een ziekenhuis, ik ken bij de huisarts, ik ken bij een specialist, some sort of ongezonde situatie. En mensen is nou van op de hoogte gezien, wat is hier, wat is gespeeld. Sommige van jullie misschien komen achter some sort of gezondheid problemen. Dat ga je hanteren. Dat is some sort of onverwachte gezondheidsproblemen. Daar moet je ook op letten in this year, oké? De ziekenhuis is daar, de huisarts is daar, de specialist is daar. Maar ik zie een oplossing voor whatever de gezondheidsproblemen dat je hebt gedragen. Dan zien wij dat sommige van jullie some sort of oneerlijk spelletje in het verleden brengt jullie geld terug, oké? So some sort of oneerlijk spelletje dat was created in het verleden gaat jullie heel veel geld opleveren, omdat mens is nou van op de hoogte wat is gespeeld in een corporation institution. Sommige van jullie gaat het even laten zien dat ja, deze corporation institution heeft mij heel veel geld opgelegd. En mensen gaat even bekijken en realiseren wat is gebeurd. Dus mensen is nou van op de hoogte en realiseer de spelletje of de oneerlijkheid in een corporation institution. Ik ken een bank, een financial, ik ken iets mee te maken, ik ken noem maar op. Dat heeft mee te maken met geld, hoe deze mensen hebben bepaalde situaties gecreëerd. En mensen offeren liefde naar jou naartoe, omdat de mens is gerealiseerd dat je hebt de juiste informatie, je hebt de dingen goed gezien, je bent boven je spelletje, omdat je realiseert dat heel veel mensen was opgelicht door een corporation institution en je hebt dat doorgegeven en nu mensen is van op de hoogte wat is gebeurd. Sommige van jullie hebben some sort of issue met je werkgever of werknemer is een KREEFT persoon. En ik zie dat een corporation institution gaat even zien wat deze KREEFT person heeft gedaan. En deze person heeft verdriet. Verdriet over een situatie, want ze heeft gerealiseerd dat de corporation is nou gezien dat een KREEFT man heeft zo'n oneerlijke spelletje gespeeld om een rechtszaak te winnen. En ik zie dat die gaat deze man echt goed aanpakken voor wat hij heeft gedaan. De mensen nou over jou some soort van liefde en realiseer. Dus financiering, oké. This year voor jullie is financiering, dat heb ik gezegd. Bank, financial institution, altijd met de 4 van Pentacles is altijd een bank of financial institution. Dus some sort of financiering. Je kan een nieuwe huis gaan kopen, lening kan aanvragen, het wordt een ja, oké? De as van kop is altijd een ja, financiering. So it say, geef niet te veel geld uit. Sparen, leren om te sparen. Oké, geen meer schoenen kopen, want we kunnen nergens gaan. Oké, dus weet je ging altijd in de stad schoenen kopen. Ga even leren om te sparen. Oké, heb ik gezegd. Voor de Engelse leren om te sparen. Dus ik zie dat this year is een keer dat jullie gaan leren om meer te gaan sparen. Oké, je geeft niet veel uit. Dat betekent dat je gaat de geld op je rekening houden.
En leren om te sparen. Je moet gewoon sparen. Zet een deel terug. Sparen. Oké. Dat is zeer, zeer belangrijk. Oké. Dan gaan we even kijken naar de mensen dat is geboren 16 januari. 16 januari is de licht is verschijnt on a bank of financial institution. Ik ken sommige van jullie op de workplace. Some sort of informatie komt uit over misfinanciering, misproduct, that sort of a thing, misdocuments, misinformatie. Problemen op de workfloor waar deze informatie, data is vermist, that sort of a situatie. Dus je merkt het en het is dat jullie gaat op zoek naar waar deze informatie, misschien misinformatie, misdata vanuit je huis. Je gaat even zien. Een oneerlijk spelletje, dat sommige van jullie gaat achterkomen. En waar je staat stevig in je schoenen. En ik zie dat je krijgt een nieuwe start voor dus. Vanwege doordat je hebt laten zien hoe een oneerlijk spelletje dat was creëerd. En je hebt later even achtergekomen die orbe oneerlijk spelletje met een financial institution. Dat heeft mensen informatie, documentatie gecreëerd en gefalsificeerd. En nou, mensen is nou van op de hoogte. En ik zie heel veel van jullie krijgen een nieuwe start. Dus misschien werk je in een verzekeringsmaatschappij. Noem maar op. Mee te maken met geld en de lenen van geld. En hoe deze mensen hebben documentatie geschommelen voor zijn vrienden en voor anderen. En nou licht is verschijnt. En doordat krijg je een nieuwe start. Omdat je was van op de hoogte dat mensen was niet eerlijk en oprecht. En misschien dit gebeurt bij u en je familie. En je probeert het op te lossen. En achter te komen waar is de deceptive spelletje gebeurd. Dus sommige van jullie komen die keer met die energie van de 4 van bochel. Maar de 4 van bochel is, je zit goed. Omdat je bent achter de feiten van heel veel informatie en heel veel situatie dat is aan het spelen. En je gaat deze situatie oplossen. En ik zie een nieuw start komt binnen voor jou. Oké, en dit is best wel goed. Een positieve new start, your word. Je krijgt some sort of a offer. Judig. Oké. Dus dit is je energie van de year. En dit is zeer positief. En we hebben. Haal het kind in jezelf naar boven. Haal het kind in jezelf naar boven. Zeer positive energy. Je krijgt een nieuw start om je eigen innerlijke kind te genezen en te halen. En creëer stability in your world. And positive alignment of energy that bring you in an under sort of a flow. En dat wordt best wel goed. Omdat je wordt snel genezen van alle de moeilijkheden dat je heeft in je leven gekregen. Zeer positive energy voor jullie. Dus haal het kind in jezelf naar boven. En daar zie je met de energie van de hermit. De hermit is over licht verschijnt. Dus je komt achter dat je hebt goede dingen. Je komt achter de waarde van wie je bent als een mens. En dit is krachtig. En we gaan even kijken. De mensen dat is geboren 17 januari. De gehangde man. Mens is van op de hoogte some sort of a deceptive spelletje that was creëerd. En mens is nou verstaan, geef niet veel geld uit. Mensen realiseren soms soort van oneerlijke dingen. Is het in de liefde?
Maar ik zie liefde wordt geofferd naar meestal van jullie. En zo het says onverwacht ga je iemand ontmoeten. Onverwacht some soort van liefde wordt aan jullie gelaten zien. Waar liefde is aan jullie gegeven. Vanwege dat mensen is nou op de hoogte. Dus sommige van jullie hebben door some soort of moeilijke tijd meegemaakt. Misschien hebben jullie niet gezegd tegen anderen. Maar het is alsof mensen is nou van op de hoogte en is nou aan het realiseren van de moeilijkheid, de moeilijke issues, de moeilijke problemen, de moeilijke situatie. En mensen nou is van op de hoogte omdat de waarheid is out. Sommige van jullie zijn open om some soort of a relatie te genezen. Sommige van jullie is genezen van de verdriet in je leven. En je bent nou genezen en dat is goed. Dus we zien de energie van de prins van Bochel waar liefde wordt gestuurd naar jou. Dankbaarheid is die energie. Dus whatever de situatie is, je moet dankbaar voor de informatie, de situatie, vanwege dat je leert. Wanneer je krijgt moeilijke situatie in je leven, je leert daarvan. En het is dankbaarheid. This is een jaar van dankbaarheid voor jou. En het says, tel je zorgen weg. Dus dankbaarheid, gebruik het. Want het is zoals sommige van jullie, wees dankbaar dat de situatie is nou over voor je kind. Wees dankbaar dat de moeilijke relatie is nou over. Oké. Tel je zegenen. Oké. Dus geef echt en bedank naar de source of alles. Oké. Dus tel je zegenen in this year. Omdat je wordt bevrijd van iets. Whoever it is, so it says je wordt echt bevrijd. Je komt bevrijd van some sort of a situatie. Je wordt bevrijd van some sort of a situatie that was creëerd. Je wordt echt bevrijd van een issue, een probleem. Je wordt losgelaten in this year. En dat is best wel goed. Oké. Niet vergeten, je moet ook even bekijken de Capricorn weekly lezing. Omdat daar kom je achter en je krijgt veel meer informatie door de year. Dus niet vergeten, deel deze video. Niet vergeten, de video komt in 1 video. Dat is wel makkelijk. Mensen kunnen gewoon even doorkijken. En ik ga het even zeggen. Namaste. Tot volgende keer. Welkom Waterman. Dit is de tweede week van de jaar 2021. Ik moet best wel zeggen. Bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Now, the center of your lezing is over the secrecy from a KREEFT. Sommige van jullie gaat even achterkomen some sort of a secrecy and deceptiveness van een KREEFT. Wie is this KREEFT? Wat of this KREEFT gedaan? Mensen is nou van op de hoogte. Is this een zakenman? Is this je man? Wie is deze man? Omdat mensen is nou van op de hoogte. The deceptive spelletje van deze man en een groep van mensen dat heeft creëerd heel veel problemen en issue voor jullie waterman. Misschien jullie waterman zijn een onderzoek aan het doen en kom achter de orbe spelletje dat deze man en deze mensen heeft creëerd in je wereld.
En de waarheid komt nou weer boven water. Het is een week waar heel veel uitkomt over geld. En het heeft mee te maken met een vrouw. Dat is een ramlier voor boodschappen. Heel veel informatie komt uit over de verwerking van deze vrouw. En de horrible, oneerlijk spelletje van deze vrouw en wat deze vrouw heeft gedaan. Dus maandag, woensdag en vrijdag is aarde energie. Dus dit is een beetje balance voor jullie. Ook maandag, dinsdag. De dag dat je moet kijken is woensdag. Woensdag is een waterenergie. En sommige van jullie komen ook over de logens en deceptiveness van een KREEFTman en een SCHORPIOEN. Dat de KREEFTman en een SCHORPIOEN hebben samen gewerkt en tegen mensen gespeeld en creëerd some sort of chaos, challenges, moeilijkheid en problemen. Dus maandag, some sort of informatie. Waar je komt achter some sort of a horrible spelletje van een romlier of boodschappenperson en een scorpionetje en een KREEFTman. Mensen is nou van op de hoogte, oh deze mensen komen achter zijn geld, komen met zijn geld en hoeveel geld is over de toonbank van deze mensen gegaan. Some sort of a secrecy met je vrienden. En het is een vrouw. Nou, voor sommige van jullie, deze romlier of boodschappenvrouw is een vriend. Voor sommige van jullie is je moeder. Als je moeder is getrouwd of in een relatie met een KREEFTman of een SCHORPIOENman, je krijgt om te horen heel veel informatie over deze vrouw en wat deze vrouw heeft gedaan en hoe deze vrouw heeft gecreëerd heel veel problemen, issues. En je bent nou van op de hoogte over de horrible false vrienden wat je heeft en hoe deze vrouw heb je tegengewerkt. Dus dat kom je achter. De financiële moeilijkheid is nou over. Mensen is van op de hoogte wat is gespeeld en hoe mensen hebben gecreëerd heel veel issue. Mensen is nou van op de hoogte dat sommige van jullie misschien deze visman is je man. En hoe mensen hebben hem tegengewerkt. En de waarheid is hieruit en jullie worden succesvol hierover. Dat is een situatie waar sommige van jullie was in relatie met deze man. En mensen hebben gecreëerd heel veel horrible situaties voor deze man. En moeilijkheden. Dus misschien is je man, misschien is je vader. Maar nou alles is boven water gekomen en je wordt succesvol. Je wensen en je droom komt in vervullen. Je wordt succesvol over de deceptieve spelletje van onder mensen, de logens van een visschreef of scorpionetje man. En wat deze man heeft gedaan. Mensen komen achter de some sort of a deceptive spell en deceptive spelletje what was creëerd bij een kreeft en een visman. En mensen is nou van op de hoogte de logens en deceptiveness van deze twee man en wat ze heeft gedaan. Dus de waarheid is nou boven water. Wanneer we kijken op werk, op de workfloor, mensen komen achter dat de ramlier of boodschappenvrouw is samen met hoe ze aan heel veel geld is gekomen. Is via een visman. Een visman. Een man, dat is een vis. En dat is hoe deze vrouw heeft haar bedrijf kunnen opzetten. En hoe deze vrouw heeft werk kunnen krijgen, is via een visman. En mensen gaan even achterkomen de communicatie tussen deze visman en deze ramlier boodschappenpersoon. En achtergekomen de informatie over werken, hoe ze geld verdienen. En als stiermaker of STEENBOK person gaat even opgeven en vertelt dat deze ramlier boodschappenpersoon
hoe deze persoon is met de geld bijgekomen. En alles komt even boven water. Vanwege nou, ik zie dat whatever deze vrouw heeft gedaan, de waarheid komt even boven water. En mensen is van op de hoogte, some sort of a false play and deceptive spelletje dat was creëerd. Informatie is nou boven water over een stierman en een steenbokman. Dat een stierman en een steenbokman hebben samengewerkt om te creëren en verdient heel veel geld om some sort of secrecy bij te houden. Okay, some sort of a secrecy bij te houden. En how deze mensen hebben samengewerkt om te verdienen onder false pretend. Geheim is nou uit over heel veel geld dat een ramli of boodschapperperson heeft gehad of hebben. Deze vrouw kan niet eerlijk opzeggen waar de geld is. Waar komt de geld van? En mensen is nou op de hoogte en is gesteld op de hoogte dat deze vrouw is niet eerlijk en oprecht. Oké? De energie van de gouden mirror heeft mee te maken met een KREEFT person. Mensen gaan even zien hoe absorb deze KREEFT person is en wat deze KREEFT person heeft gedaan. Heel veel van jullie krijgen some sort of een nieuw baan of some sort of een meneer help met je project en dat soort van situatie. Omdat ze komen achter dat mensen hebben tegengewerkt. Dus wat we zien is dat some sort of een situatie met vrienden word je succesvol overkomen. Some sort of een emotionele situatie met vrienden. Je wordt succesvol overkomen deze mensen en je wensen en je droom komt in vervulling. Sommige van jullie dat je ouders is ramli of boogschutter of een visgreep of scorpionetje. Je komt achter de deceptiveness en de leugens van deze mensen. Dat er was heel veel informatie dat was achtergehouden over heel veel geld. En deze twee mensen hebben geld genomen en verbruikt. Oké? Mensen is nou van op de hoogte de speling van een ramli of boodschappervrouw en een visgreep en scorpionetje man. Hoe deze mensen hebben geld genomen dat was niet van ze en hebben het verbruikt. Dan komt achter some sort of informatie over heel veel geld dat was genomen van een zaak, een project. Dus ken een situatie op de workfloor. Ik ken een situatie in de bank, financial institution. Maar ze is nou van op de hoogte some urban deceptive spelletje that was created by a stierman and a scorpionetje man. En ze komen achter de leugens van deze visgreep of scorpionetje man. Ik ken een boss, een businessman, dat deze mensen hebben een horrible spelletje gecreëerd en creëren heel veel problemen. En mensen is nou van op de hoogte over wat is gebeurd en hoe mensen hebben heel veel problemen gecreëerd en heel veel geld aan de secrecy, geheim, heel veel geld gekregen. Voor sommige van jullie het komt best wel terug. Voor sommige van jullie mensen is nou van op de hoogte de geheim van een kreeft en hoe een kreeft heeft heel veel geld bijgekomen en de informatie is daar. Dus we gaan even kijken. Mensen die hebben geld problemen met vrienden, geldproblemen met vrienden, some sort of informatie komt uit en je wordt succesvol overkomen en ramlier of boodschapperpersoon. En mensen is nou van op de hoogte wat deze persoon heeft gedaan en hoe deze persoon heeft geld verdiend. Oké. Mensen is nou gaan weten de deceptiveness of deze vrouw. Deze vrouw is een ramli of boodschappervrouw en hoe ze komt aan zijn geld. De leugens en de deceptiveness. Dat gaat jullie helpen om uit some sort of moeilijkheid uit te komen. En je wordt succesvol over vrienden. Some sort of informatie komt van vrienden. Dat laat je even weten dat deze vrouw geld gekregen of genomen. Waar deze vrouw heeft het geld van gekregen.
Mens kom achter, dat is van een stiermaak of steenbok person, dat deze vrouw had geld geleend of gekregen. Some sort of informatie is nou even boven water over heel veel geld. En het heeft mee te maken met een ramlie of boodschattenvrouw en een KREEFT person dat heeft samen gewerkt om geld te verdienen aan de valsheid, oké? Dus is met andere mensen zit op te lichten en geld te verdienen over de rug van andere mensen. Nou, relatie wordt beter in deze week, oké? Sommige van jullie, je relatie gaat naar een nieuwe fase. En genezing komt binnen voor heel veel van jullie. En dat is wel positief. Dames en heren, ik ga even crosswatch. Kijk eens, wie is de ramlie of boodschap? De persoon, misschien is je vriendin. En zijn man, dat zijn vriendin en zijn man is niet eerlijk. En ze komen in problemen met heel veel geld. Misschien je vriendin en je man hebben zaken. En ze is niet van op de hoogte hoe krijgt ze dat geld. Dat soort van situatie, het komt nou even boven water. Je wordt echt verrast over wat je komt achter om te weten. Je wensen en dromen voor de mensen dat is in financial problemen. Je wensen en je dromen komt in vervulling, omdat de waarheid is nou boven water gekomen. Mensen is van op de hoogte wat is gespeeld. Ik ga even zeggen, ga even kijken. Zie als je partner of vrienden is een visgreep of scorpionetje. Daar ben je van op de hoogte wat speelt. Namaste. Welkom tweeling. Dit is de tweede week van het jaar 2021. Ik moet best wel zeggen. Bedankt voor de steun. Niet vergeten om te delen. En te bekijken. Crosswatch en bekijken de mensen dat je hebt mee te maken in deze week. Nou, tweeling. It is a positive week. As jullie tweeling have a dochter dat is een visgreep of scorpion. Je komt in some sort of a problemen. Dat deze kind moet heel veel geld gaan terugbetalen. Oké? Dus, sommige van jullie dat is in een relatie met een visgreep of scorpionetje person. Het is tijd om deze relatie te verlaten. Deze persoon heb je opgelicht heel veel geld. Ik zie dat mensen in de overheid of mensen van ogen op hebben dit gezien. En gaat je helpen om de geld terug te krijgen van deze visgreep of scorpionetje. Omdat ze hebben gezien dat deze jonge dame was niet eerlijk en oprecht. Dus we gaan even kijken. Informatie komt uit. Informatie komt uit. Sommige van jullie krijgen some sort of news. Het is een goede week. Jullie hebben die energie van 3 keer 8. Work is good. Als jullie zijn op zoek naar werk. Work is good. Mensen dat contract was niet verlengen. Dat is best wel goed. The energy in this week is powerful. Success met je work. Success in je ondernemen. Succes met een nieuw werk te vinden. Multiple opportunities come up. Heel veel zaken komt naar jullie naartoe. Als je hebt je eigen zaken, dat is best wel goed in deze weken. Je krijgt heel veel offer, heel veel mensen aanraden om bij jou te komen. Oké, en dit is best wel goed. Financially, sommige van jullie was verdriet over some sort of geld. Maak er geen zorgen, de geld komt even terug. Mensen is nou van op de hoogte, de deceptive spelletje, dat was creëer en wat mens heeft gedaan. Sommige van jullie, u en je vrouw, krijgt some soort van nieuwe informatie over een huis. Sommige van jullie willen een huis gaan kopen. En jullie krijgen some sort of goede informatie. Documentatie wordt nou opgesteld. Hier zie ik long-term stability. Informatie dat jullie was op wachten is hier gekomen. Some sort of a negative spelletje is hier en was hier. En ik zie some sort of a onderzoek was plaatsgevonden. Mensen hebben gezien some deceptive spelletje in a corporation institution. Of some sort of a deceptive spelletje
dat deze vrouw heeft achtergekomen over documentatie. Dat was doorgestuurd aan de verkeerde mensen. En nou mensen is van op de hoogte wat is gebeurd. Dus ik zie dat heel veel van jullie dat is in een relatie of is de supervisor van een viskreeft of schorpioenetje. Ik zie dat deze persoon moet heel veel geld even gaan terugbetalen aan jullie voor some sort of a false spelen. Multiple opportunity kom op voor je zaak of als je bent op zoek naar werk. Nieuw contract komt binnen voor jullie. Some sort of informatie over nieuw contract. Een issue en een probleem met je moeder of je vrouw wordt opgelost. Some sort of informatie, documentatie is nou binnengekomen. En dat is nou opgelost. En ik zie dat sommige van jullie krijgen some sort of a new start or some sort of a positieve gesprek met een STEER of STEENBOK vrouw. Dat gaat jullie helpen. Dit is een oude vrouw. Dat gaat jullie helpen om some sort of a problemen te oplossen. Verdriet over een huis of verdriet over een werksituatie is nou over vanwege doordat je wordt succesvol overkomen. De oneerlijk spelletje dat was creëerd. Mens is nou van op de boven, van op de hoogte gekomen en gerealiseerd. De oneerlijk spelletje dat was gebeurd. Mensen is nou achtergekomen, some sort of a deceptive spelletje that was created by mensen van buitenaf, de energie van de duivel. Nou, een goede, jullie gaat echt nou zien, positive alignment of energy. Dingen gaan nou snel rollen in deze weken. Vrijdag krijg je goede nieuws om te horen. Maandag en vrijdag krijgen jullie goede nieuws om te horen. Donderdag is een dag waar some sort of informatie over werk uitgekomen. Ik ken some sort of informatie. Sommige van jullie, het is druk in deze week op de workfloor. Heel druk, oké? Gaat heel snel. Deze week gaat heel snel. Heel veel mensen dat was wachten op some sort of a documentatie. Dat soort of dingen. Het gaat je lukken in deze weken. Het duurt een tijdje. Maar eindelijk wordt het zo opgelost. En sommige van jullie maakmensen, tweeling, krijgen een nieuwe start. Sommige van jullie hebben some sort of issue. Misschien de koningin van de oosten is een maakmensen. Ze gaat echt zorgen dat een situatie is goed rechtgezet. Oké, en dat is positief. Sommige van jullie, misschien heb je een relatie met een viskreeft of schorpioenetje tussen de leeftijd van 18 en 45. Het is een oneerlijk persoon. Het is tijd voor jou, deze persoon uit je leven. Je bent geraden deze persoon uit je leven te verlaten, omdat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. En je moet dit voor jezelf zien. Heel veel falsheid en deceptiveness rond deze jonge dame. En mensen is nou van op de hoogte. En die gaat deze jonge dame even aanpakken. Werk voor sommige van jullie zakenmensen, het ziet goed uit. Als je gaat samenwerken of je hebt je eigen zaak, je wordt succesvol en het gaat goed uitkomen. Succes voor een couple. Dit is een STIER of STEENBOK couple. Succes voor deze couple. Jullie gaan deze couple helpen om out of some sort of a oneerlijk spelletje dat was creëerd tegen deze couple. Heel veel nieuwe offer, heel veel nieuwe zaken. Op de werkgebied is het goed met je. Heel veel nieuwe orders komt binnen. Heel veel van jullie staan stevig in je schoenen. Dit is best wel goed. En ik zie voor mensen tussen de leeftijd van 18 en 45 een nieuwe start komt voor jou. Dames en heren, ik ga je wensen een fijne week. Informatie, deze week informatie, maar positieve informatie komt
boven water over u en je, whatever you sit to rekel, it is positive. Some sort of a positive informatie komt over some sort of a documentatie in deze week. En het is best wel goed. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Ga eens even kijken. Wie is deze jong viskreef of schorpionetje 18 tot en met 45? En wie is deze oude dame? Want deze oude dame gaat jullie helpen om een nieuw contract te creëren. Namaste. Tot volgende keer. Welcome, this is the energy vibration lezing for the tweeling sun, moon, and rising sign. This is the tweede week for the year 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. The week begins from the 11th tot end met 17. Bedankt voor de terugkomst. Het is een week als je bent op zoek naar je tweelingvlam. Kom je daar tegen. Als je een vraag is this person my tweelingvlam? Is ja. Liefde is hier in deze week. Dus als je bent op zoek naar liefde, it is here. It is a positive energy, a positive alignment of energy in this week. This week laat je even zien. Wie is hier voor jou en wie staan op te jou? En dit is best wel goed. Some sort of a conflict is here in deze week. En ik zie dat een stiermaker of STEENBOK person wordt beschermd. Misschien door jullie Libran. Some sort of a conflict. Mensen is van op de hoogte over some sort of a deceptive spelletje dat een viskreef of scorpion woman heeft gedaan. En probeert te creëren probleem over een stiermaker of STEENBOK vrouw. En mensen is nou van op de hoogte. Dus this is here. Dus the center is dat sommige van jullie have some sort of a situatie met een stiermaker of STEENBOK persoon, waar daar komt some sort of a conflict, maar deze persoon wordt beschermd. Help come in, en ik zie dat sommige van jullie Libran, misschien is je moeder, je gaat je moeder helpen om some sort of geld terug te betalen. De energie van deze week voor jullie is family issues en logens en deceptiveness komt even boven water. Verdriet is hier voor een Virgo vrouw. Een Virgo en een stiervrouw. Verdriet is hier voor deze mensen. Now, verdriet is here for some sort of a project. It's so it says that jullie have samengewerkt met een viskreef of scorpionetje person. Some sort of a project dat je hebt gewerkt met deze mensen komt tot een einde. Mensen hebben nou gezien de verdriet en de logens van een groep van mensen dat probeert te creëren some sort of a problem voor anderen. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte de orbespelletje dat was creëren. Dus ik zie dat sommige van jullie proberen some sort of a conflict te creëren. Maar some sort of a help komt binnen. Verdriet komt op voor sommige van jullie met je zaken, of met een project, of met een business, of met je moeder. Dat is een viskreef of scorpionetje. Dan jonge mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. Mensen is achtergekomen dat viskreef of scorpionetje woman is niet je moeder. Je hebt gelogen, je hebt iemand anders informatie gebruikt en doet zoiets as if this person is je moeder en het is niet waar. Mensen is nou van op de hoogte en zie de waarheid. En hoe jij access om de mensen informatie en creëer problemen en pretend dat een stiermaker of STEENBOK is dat een stiermaker of STEENBOK is je moeder of je kent deze mensen is nou van op de hoogte wat je hebt gecreëerd voor deze mensen family. Sommige van jullie have some sort of an issue WATERMAN mensen komen achter dat deze persoon is niet je moeder. Dus some sort of een onderzoek. En het heeft mee te maken met mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. Some sort of een onderzoek waar ze komen achter dat je zit mensen informatie te accessen. En dan WATERMAN mensen komen
keihard op jullie weegschaal, mensen tussen de leeftijd van 18 en 45. Omdat ze hebben gerealiseerd dat je gebruikt iemand family informatie en dat klopt niet. De bericht komt dat jullie jonge mensen moeten heel veel geld gaan terugbetalen. Vanwege dat ze realiseren dat je hebt geld genomen. Dat was niet van jou en het was niet van je moeder. En de mensen is nou van op de hoogte en is nou achtergekomen. De horrible spelletje dat was creëerd. En mensen is nou gezien hoe je komt op aan heel veel geld. Dus ik zie heel veel jullie weegschaal staan stevig in je schoenen en probeer je moeder om te beschermen. Maar ze realiseert dat het was niet je moeder. Je zit te liggen en bedriegen. Dus whatever de situatie dat is gespeeld, mensen is nou van op de hoogte en realiseer dat jullie weegschaal mensen hebben some sort of a probleem gecreëerd, some sort of a liggen en bedrieger. En nu is het een eind en ze gaat even tegen jullie zeggen, je moet het geld terugbetalen. Dus je moet hier van op de hoogte en je moet hier even realiseren the deceptive situation that was creëerd. En de problemen dat jullie weegschaal have creëerd voor anderen. Om andere mensen informatie te gebruiken. Nu ziet ze de netwerk en de connectie of een groep van mensen. En ik zie dat mensen is nou van op de hoogte, some sort of a network en een groep van mensen. Verdriet is hier, omdat jullie weegschaal, some sort of a verdrietige situatie. Het is niet voor iedereen, het is voor jonge mensen. Jonge mensen have created some sort of a issue en problemen. Oude mensen gaat even steunen en realiseren dat een visschrijver of Scorpion woman was niet eerlijk en oprecht. En some sort of informatie komt even boven water. Ik zie sommige van jullie is geholpen om some sort of geld binnen te komen. Maar ik zie dat sommige van jullie moet wel geld even terug gaan betalen. En dat ze komen achter de netwerking en de leugens en deceptiveness van een groep van mensen. Nou, het is best wel te zeggen, als je realiseert, is verdriet over a project, verdriet over some sort of geld, verdriet omdat jullie proberen om iets te werken, aan te werken met je moeder. Je probeert je moeder te helpen. Het is niet goed gelukt. Zo verdriet voor dat. Een eind is hier. Voor een oude vrouw. Een visvrouw. Deze visvrouw mensen hebben gezien. Some sort of oneerlijk spelletje. En deze visvrouw moet heel veel geld gaan even terugbetalen. Vanwege dat mensen realiseren dat deze visvrouw was niet oprecht over heel veel situaties. En ik zie some sort of a situatie met de 3 van Pentacles, waar mensen het collaborate om geld van een familie te nemen on the false pretend. En ik zie, nou, de waarheid is even boven water. Dus wees gewoon mensen, wees voorzichtig wat is gespeeld en hoe het is gespeeld rond jou. Vanwege doordat we zien, deze energie komt op voor jullie. Heel veel informatie komt uit over heel veel geld, dus wees voorzichtig. En als jullie weegschaal mensen hebben heel veel geld, het is zoiets als de mensen gaan even kijken hoe kom je aan de geld, hoe jouw familie aan de geld is gekomen. En mensen gaan even achtervinden dat de geld is niet van jou, maar het is voor een stiermaak of STEENBOK persoon. Dus dames en heren, heel veel oneerlijkheid komt uit met heel veel geld en een groep van mensen dat samen kan werken. Dus misschien samen kan werken tegen een uur of een groep van mensen dat moet heel veel geld gaan terugbetalen omdat ze hebben geld on de valsheid gekregen. Dus vanaf daar. Dus dames en heren, ik wens jullie een zeer sterke week. Omdat deze week komt heel veel informatie over een familie en heel veel geld wat deze familie heeft verdiend. En hoe komt de familie aan de geld is nou om uit te zoeken.
hoe deze family aan de geld is gekomen. En family, jullie weegschaal, je family en jou is defeated vanwege doordat some sort of informatie komt uit over je family. En mensen is nou op de zoek wat en hoe deze family komt aan zoveel geld. Heel veel van jullie gaat je even proberen some sort of issue op te lossen, omdat je wil some sort of financial stability voor jou als je gaat voor in het leven. En mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld en hoe ze gaat aan problemen of issue opgelost worden. Dames en heren, ik moet zeggen namaste, tot de volgende keer. Welkom. Stiermensen, het is de tweede week van de jaar 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energies. Dames en heren, ik moet best wel zeggen, niet vergeten om te crosswatch om te bekijken wie zijn deze mensen. Heel veel van jullie hebben mee te maken met de vis, kreeft of schorpioen en je vrouw. Is het je moeder? Wie is deze dame in deze week? En sommige van jullie hebben mee te maken met de ram, Leo, boodschatter person. Wie is deze vrouw? Je wordt succesvol over deze vrouw. Mensen hebben nou gezien dat deze twee vrouwen hebben gecollaboreerd en creëren heel veel problemen, issue en chaos in je world. En nou, mensen is nou van op de hoogte wie deze mensen zijn. Eind van de week krijg je te horen dat some sort of moeilijkheid dat je hebt gehad of moeten door meegemaakt is nou tot een eind gekomen. Heel veel van jullie is even, je bent op zoek naar liefde en je bent achter iemand. Laat het, de persoon is niet van jou. Als jij moet achter iemand iedere keer bellen om te vragen, het is niet voor jou, laat het los. Sommige van jullie, unconditional love komt naar jou naartoe. Some sort of informatie waar mensen sturen unconditional liefde naar jou naartoe. Mensen geven en sommige van jullie worden verliefd geraakt in deze week. Nou, we gaan even kijken. Dus er is some sort of een nieuwe liefde komt binnen. Als jullie was op zoek naar nieuwe liefde, ik zie een rijke persoon komt binnen. Deze persoon is echt financieel stabiel. Nieuwe liefde komt binnen. Ik zie dat je staat stevig in je schoenen, maar toch je voelt gezellig en je voelt het fijn met deze persoon. Oké? Dus dat is goed. Geheim is boven water gekomen over heel veel geld. Heel veel geld, soms soort van geheim is nou boven water gekomen over heel veel geld. Mensen is van op de hoogte dat een ram, Leo of boodschatter person hebben heel veel geld genomen of gestolen. De waarheid is nou even boven water en mensen is nou van op de hoogte over hoe deze ram, Leo of boodschatter, komt ons zoveel geld. Dan zien wij dat sommige van jullie staan stevig in je schoenen. Soms soort van informatie komt uit over heel veel geld. En ik zie dat sommige van jullie is blij dat de mensen worden opgepakt of hoe dit wordt. Maar ik zie blijheid in deze week en jullie staan stevig in je schoenen. It is a week for yes, whatever of ja. Het is echt een week voor ja. Ga even voor wat je bent op zoek. Een onderzoek is plaatsgevonden tegen een ramly of boodschatter person. Some sort of a huge beoordeling komt uit over deze person. En hoe deze person is aangekomen met zoveel geld. Waar het geld is vandaan gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. De energie van de magie is hier. En de energie van de magie heeft meer te maken met some sort of a valsheid waar twee dames hebben creëerd. Some sort of oneerlijk spelletje. En mensen hebben nou de netwerking en de connection van deze twee dames plaatsgevonden. En ik vind en ik zie dat jullie stiermensen is niet verdrietig. Je bent zoiets als ja. Nou weet ik de spelletje wat jullie twee hebben gecreëerd. Dus ik zie dat jullie stiermensen, je problemen komt tot een einde.
Je komt achter de horrible spelletje van 2 dames. Hoe deze 2 dames misschien is vriendin en vrienden of mensen op de werkvloer hebben tegen u gewerkt. Is een vis, kreeft of schorpioenetje en een stier, maag of nee. En een ram, leeuw of boogschutter person. Hoe deze 2 mensen hebben samen genetwerkt en gecollaboreerd en heeft tegen sommige van jullie gewerkt. Dan, we zien geheim is nou boven water gekomen en jullie stiermensen staan stevig in je schoenen. Omdat je bent nou achtergekomen de netwerk van een viskreef of schorpioenetje vrouw en een ram, leeuw of boogschutter vrouw. Hoe deze 2 mensen hebben geld getransfer naar de rekening van een jonge persoon. Een jonge ram, leeuw of boogschutter. Dus deze 2 dames hebben echt geld overgemaakt naar een jonge persoon. En vanaf daar heeft deze jonge persoon heel veel geld. En nou mensen is vanaf de hoogte wat deze 2 mensen hebben gedaan en creëren. Dan we zien de energie van de liefde. Liefde is hier. Liefde komt op. Het is een goede week waar nieuwe liefde komt in je leven. Het is een week wat als je wil wat gaan doen is een ja. Dat is 2 keer ja. Het is een week van heel veel geld worden ontdekt. Heel veel geld komen. Mensen komen achter heel veel geld. En mensen is nou van op de hoogte van de geheim van een ram, leeuw of boogschutter person. En hoe die is met heel veel geld aan bijgekomen. En mensen is nou gezien some sort of horrible spelletje that was creëerd. Dus dames en heren, beoordelen over een jonge ram, leeuw of boogschutter person. De geheim van hoeveel geld ze heeft. Informatie komt best wel uit. Ik zie dat sommige van jullie stiermensen is zeer blij om achter te komen dat deze persoon was niet oprecht en eerlijk. En onderzoek is hier geplaatst waar ze gaat aan jonge ram, leeuw, boogschutter person even een onderzoek gaan doen vanwege dat ze komen achter dat deze persoon heeft gecreëerd some sort of oneerlijk spelletje en de waarheid is nou boven water. Dus ik ga eens even crosswatch om te zien wat is hier gespeeld. Ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer. Welkom maakmensen. Dit is de tweede week van de jaar 2021. De week is van 11 tot 10 met de 17e Januari. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. There is some sort of a deceptiveness over documentation. Dat gaat even uitkomen. Jullie marktmensen is van hier op de hoogte. Wat we zien is dat leugens en deceptiveness over een waterman, weegschaal of tweeling. Mensen hebben gezien dat deze persoon heeft gecollaboreerd met een Scorpion koppel en heeft gecreëerd heel veel deceptive spelletjes. Now, hier zie je ruin voor een weegschaal persoon en een tweeling. Whoever deze weegschaal persoon of tweeling is, ruin voor deze jonge dame. Vanwege ze heeft opgekomen de logens en deceptiveness van deze persoon. Deze Scorpion koppeltje is nou gepakt voor some sort of a deceptive spelletje dat die heeft gecreëerd. Deze Scorpion woman is nou geconnect met een weegschaal persoon. En nou ze is van op de hoogte de logens dat deze Scorpion woman heeft met deze weegschaal persoon. And the deceptive play that was creëerd. Als we bekijken de central van de week is dat mensen is nou van op de hoogte hoe een groep van mensen heeft gecreëerd heel veel problemen. En nou een couple, dus heel veel van jullie hebben issues met je man of vrouw in deze week. Het is waar je komt achter deceptiveness van je man of je vrouw. En some sort of a falseheid en documentatie
dat je man of je vrouw heeft creëerd of een scorpion koppeltje. Mensen is nou van op de hoogte dat een scorpion koppeltje is niet eerlijk en een scorpion koppeltje have some sort of a logens and create some sort of a deceptive spelletje. Some sort of a balance komt binnen, omdat sommige van jullie hebben problemen met je man en vrouw en some sort of a moeilijke situatie. Dus jullie maakmensen kom achter dat je man en vrouw was niet eerlijk en oprecht. There was a jonge waterman of weegschaal-persoon of tweelingpersoon that was in the spelletje. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat sommige van jullie man krijgen some sort of a help. Je bent in moeilijke tijden. Zakenmensen, ik zie dat jullie zakenmensen is in moeilijke tijd. Falsification of documentatie. De stelen van documentatie, stelen van mensen, informatie. En het is nou boven water gekomen. Een schorpioenetje vrouw, mensen is van op de hoogte wat deze vrouw heeft gedaan. Sommige van jullie krijgen some sort of a help om jezelf te beschermen van een schorpioenetje vrouw. Omdat mensen hebben gerealiseerd dat een tweeling jonge dame, want sommige van jullie werken met een tweeling jonge dame, dat deze tweeling jonge dame heeft some sort of valsheid gecreëerd. En deze koppel heeft ook meegelopen daarin. Ik zie some sort of a offer komen op voor heel veel van jullie, maar een weegschaal-persoon wordt gepakt voor some sort of a deceptive spelletje dat deze weegschaal-persoon heeft gecreëerd. Wie is deze weegschaal-persoon of een tweeling? Een tweeling of een weegschaal-meisje is nou gezien dat deze twee meisjes hebben gelogen en creëert some form van deceptiveness. Ik ken op de workvloer dat deze twee dames, een tweeling en een weegschaal have created some sort of a logens and deceptiveness. Mensen is nou van op de hoogte. Some sort of a balance wordt creëerd tussen jullie en je partner for some sort of a probleem that was there. Help komt voor sommige van jullie marktmensen. Sommige van jullie marktmensen krijgen help van je ouders. For some sort of a issue, problema that there was. En jullie zakenman is in moeilijke water gekomen vanwege doordat een werknemer of een jonge dame, misschien is je dochter, dat is een tweeling of een weegschaal, have creëerd some sort of a deceptiveness, okay? And now deze person wordt gepakt vanwege doordat mensen hebben achtergekomen dat misschien jullie had samen met deze weegschaal-persoon gecreëerd some sort of a falseheid and deceptiveness and now de waarheid is boven water. Heel veel van jullie komen in aanraking met some sort of a documentatie dat jullie hebben ontvangen of gegeven aan iemand. Dat was niet je plaats om deze documentatie te hebben in de eerste plaats. Dus het is zoiets als sommige van jullie hebben gefalsificeerd some sort of a documentatie. En neem de documentatie of geef de documentatie aan iemand anders. En ik zie dat nou alles is nou boven water. En mensen is nou van op de hoogte. En heb gerealiseerd de deceptive play. Dus een weegschaal is gelogen. En nou deze weegschaal is in some sort of a problemen. A scorpion woman heeft samen gewerkt met een weegschaal person. En creëer some sort of a issue en problemen. Mensen is nou van op de hoogte. Jullie mensen hebben achtergekomen de real deceptive spelletje van een scorpion koppel en de logens en deceptiveness. En de waarheid is nou uit dat een scorpion koppeltje was betaald geld om some sort of a spelletje te creëren. En mens is nou van op de hoogte. Informatie komt uit over een LEEUW en some sort of oneerlijk spelletje wat de LEEUW heeft gecreëerd. En ik zie hulp komt op voor jullie maakmensen. En misschien jullie maakmensen gaat mensen helpen om altijd some sort of oneerlijk spelletje
dat was gecreëerd. Nou, we zien de mannen 50 jaar en ouder, some sort of a oneerlijk spelletje. Is het dat jij was in some sort of a relatie met een jonge dame of zo? Ik zie dat soort van situatie komt op en mensen is nou van op de hoogte wat precies is gespeeld. Mensen nou realiseren en is van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was gecreëerd. Dus in deze week, heel veel van jullie komen achter dat documentatie was doorgegeven aan mensen en het was niet juist en oprecht. Mensen komen achter de leugens en deceptiveness van een Scorpionetje koppel en hoe een Scorpionetje koppel heeft gecreëerd some sort of mogelijkheid voor zichzelf door anderen te verbruiken. En nou de waarheid is boven water. Heel veel van jullie is boos, pisslink boos in deze week, omdat heel veel van jullie maatmensen is boos dat een situatie is zo ver gegaan en is zo uit de hand is geweest en mensen is echt boos over een oneerlijke situatie dat was gespeeld. Dus wees voorzichtig en wees op de hoede, omdat mens is nou van op de hoogte some orbe oneerlijk spelletje en die probeert in deze week op te lossen. Sommige van jullie gaat even voor je huwelijk vechten, gaat even voor je partner vechten. Sommige van jullie is nou van op de hoogte de oneerlijke situatie dat is gespeeld en je gaat echt voor andere mensen even je voet in de vuur zetten om een situatie nou op te lossen. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Ga even crosswatch om te zien wie is deze Scorpionetje koppel. Ga even om te zien wie is deze tweeling vrouw en deze oneerlijk spelletje. Ga om te zien de leugens en deceptiveness from een LEEUW koppel en mensen is nou van op de hoogte. Ik ga het even zeggen. Namaste, tot volgende keer. Welcome STEENBOK. This is the tweede week voor de jaar 2021. The week begins from 11 tot en met 17. STEENBOK, it is a ja-week. It is a ja-week. En als je bent verjaardag tussen 11 en 17 Januari, ga even op zoek naar de timestamp en ga even de verjaardag lezen, luister, omdat dat is je Solarjaar verjaardag lezen. Nou, STEENBOK, wat een prachtige week. De zon is in de centraal van de week. De pinnacle van je week is dat de zorgen is nou over. Je wensen en droom is in vervulling. Je wordt succesvol overkomen some sort of zorgen dat je hebt. En je overkomt de zorgen. De energie van de zon is een succesvol week. Sommige van jullie dat had issues, problem met een financial institutie, organisatie, an institution, a bank or financial institution. There was some sort of a problem. There was some sort of a business issue and problema. Nou, de waarheid is nou boven water gekomen. Mensen is nou van op de hoogte. Some deceptiveness that was gespeeld in the verleden. Mensen is nou van op de hoogte. De waarheid, de eerlijkheid over deze situatie is nou boven water. Mens komt achter dat je vrienden hebben je teken gespeeld en heeft gebruikt jouw informatie om access te krijgen om voor zichzelf rijker te worden. Nou, een bank, financial institution of een overheidsinstantie gaat even realiseren dat de geld was niet naar je rekening gegaan. De geld dat je moet ontvangen was niet naar je rekening gegaan. De mensen is nou van op de hoogte dat iemand anders heeft de geld naar een onderrekening gezet, geplaatst. En de mensen is nou van op de hoogte dat mensen in zijn coöperatie werken niet op een eerlijke manier.
En ze gaat echt alles afbraken vanwege soms soort van oneerlijke situatie met heel veel geld. Mensen heeft een bank en financial institution gezien dat een bank en financial institution was oneerlijk met een oneerlijke spelletje dat is gebeurd. Een nieuwe offer komt in voor jullie vanwege dat de mensen hebben gerealiseerd dat there was some sort of a oneerlijk deceptive spelletje dat was creëerd. Mens is nou van op de hoogte gezien. De energie van de 9 van bochel. Dat je wensen en je droom komt in vervulling. Mensen is nou gezien wat is hier gespeeld. Dan hebben wij gezien de energie van de zon. De energie van de zon. Je wordt succesvol over some sort of oneerlijke spelletje. En voor de mensen dat het innerlijke conflicts, this is over. Sommige van jullie hadden vrienden niet vertrouwen. En nu, je gaat even zien dat je intuition was goed. En de zorgen dat jullie hadden, this zorgen is nou over. Je krijgt berichten van een positieve uiteindelijk van een situatie met een bank of financial institutie. De zorgen dat was creëerd en de oneerlijkheid dat was tegen jullie STEENBOK is gespeeld. Je wordt victoriously, successfully overkomen deze situatie, omdat je bent nou van op de hoogte van de mens en wat de mens heeft gedaan. Dan zien wij, licht is verschijnt en mensen komen achter dat je vrienden heeft some sort of horrible spelletje gespeeld en heel veel geld dat je moet uitkrijgen. Je vrienden proberen in het verleden deze geld te aannemen onder false pretend en nou de waarheid is boven water gekomen. Dus dat is best wel goed. Dan zien wij, sommige van jullie had some sort of a conflicts. Conflicts is now over. Conflicts met a bank of financial institution. The conflicts is now over. Vanwege dat mensen is now have gezien de waarheid en hoe mensen have creëerd some sort of a problemen met de bank en financial institution. En mensen weten dat de mensen was niet eerlijk en oprecht. Dus some sort of a bank financial institution, whoever that is gespeeld, mensen is nou van op de hoogte dat some sort of a oneerlijk spelletje was gespeeld en die is nou van op de hoogte en je krijgt je geld terug, oké? Je krijgt best wel een nieuws dat geld komt terug van een bank of financial institution, omdat ze heeft gerealiseerd dat iemand of de geld op een onderrekening gezet. En ik zie dat een onderzoek was geplaatst hierover en nu de geld wordt terug aan u gegeven. Dus het was een horrible spelletje. Was het bij je bank? Sommige van jullie komen achter dat de bank, daar was iemand in de bank dat verschuiven je geld naar een onderrekening. En mens had de hele tijd 2020 zitten om uit te zoeken wat precies is gespeeld en gerealiseerd de logos en deceptiveness from a bank of financial institution en how mensen worden opgelegd heel veel geld en nou de informatie is nou boven water gekomen en ze is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat is gebeurd. Dus als je ziet deze energie van de soort van de roze laat je de waarheid zien, clarity, waarheid en bescherming komt voor jullie. Bescherming en bescherming kracht komt voor jullie vanwege die hebben gerealiseerd hoe mensen hebben jouw informatie en geld van je rekening en van je zaak kunnen nemen en hoe ze hebben met anderen kunnen creëren heel veel problemen voor jullie. Dames en heren, ga even kijken, wat is this bank financial institution? Of ik ken je bedrijf dat mensen hebben heel veel geld van genomen en mensen is nou achtergekomen en gezien. Kijken om
wie deze mensen is en wat is gebeurd. En realiseer de horrible spelletje dat was creëerd. En mensen is nou, gaat even blijven dit rug zetten. Het is een week of yes. En het is een succesvol week voor jullie STEENBOK. En het is alleen de STEENBOK dat is eerlijk en oprecht. Dat heeft dingen goed oprecht in de hand gehouden. Dat is het voor deze mensen. Dames en heren, ik wens jullie heel veel succes. Ik ga het even zeggen, namaste. Tot de volgende keer. Niet vergeten om te thumbs up, dames en heren. Het is een positieve week. Thumbs up. Ik zie je volgende week. Welkom Ram mensen. Welkom naar de tweede week van het jaar 2021. De week begint van 11 tot en met 17. Dit is een week van some sort of onverwachte verandering dat komt op in je world. Ram mensen. Some unexpected news that komt in voor jullie Ram mensen. Some sort of a situation waar jullie Ram mensen gaat acten. Eerlijk en oprecht een situatie even oplossen. Bij duidelijk vertellen wat precies is gebeurd. Is dat de eerlijkheid voor jullie? Jullie zien het als de eerlijkheid. Voor anderen. Het is niet. Maar om duidelijk te communiceren en staan stevig tegen vrienden. Ik zie dat je komt uit of some sort of a problem, some sort of a situatie. En je krijgt een nieuwe start. Dus wat zien wij hier is some sort of a situatie met een auto of een reisdocument. En de waarheid is nou boven water. Mensen is nou van op de hoogte, some sort of a deceptive spelletje, dat een WATERMAN weegschaal of tweelingvrouw heeft gedaan. En hoe deze vrouw heeft intercept of interfere with some sort of a reisdocument of een auto, some sort of informatie. Nou, wat zien wij hier is heel veel problemen. Kom op met een auto. Logens en deceptiveness van deze vrouw. Deze vrouw is een viskreef of schorpionetje. En mens is nou van op de hoogte over heel veel leugens en deceptiveness van deze vrouw. En wat deze vrouw heeft gecreëerd. De waarheid is nou boven water. Mensen is van op de hoogte dat een schorpionvrouw was niet eerlijk. Mensen in de macht hebben nou gerealiseerd de oneerlijke spelletje van een schorpionetje vrouw. En deze schorpionetje vrouw is nou, ze hebben zorgen vanwege dat mensen in de macht hebben nou achtergekomen, some sort of a situatie dat heeft mee te maken met de reisdocument informatie. En de mensen is nou van op de hoogte wat deze schorpionetje vrouw heeft gedaan. En mensen is nou aan het kijken, heel veel problemen komt op voor een schorpionetje vrouw. Nou, de vrouw kan een vis krijgen of schorpion. Misschien is je ex-boss, misschien is je moeder, misschien is je tante, misschien is je vrouw. Maar nou, some sort of a problem met je vrouw auto. Mensen hebben achtergekomen, some sort of a deceptive play met een auto van deze vrouw. En mensen nou zitten bekijken en realiseren wat is gespeeld. Dus mensen in de markt is nou aan het onderzoeken some sort of a situatie met een schorpionetje auto. En nou gerealiseerd wie is deze schorpion en wat is gebeurd en hoe komt ze aan deze auto. Mensen is nou van op de hoogte wat is gespeeld. Dan zien wij een cyclus over met vrienden en dat is door geld. De cycle tussen u en vrienden is over vanwege door vrienden hebben nou achtergekomen dat jullie rammensen hebben geld deceptive bijgekomen. Dat als je bent getrouwd met een viskreef of schorpionetje, de mensen gaat even realiseren dat u en je vrouw even some sort of een manier
om oneerlijk geld bij te komen. En ik zie dat vrienden maken een eind met vriendschappen voor jullie rammensen. Je kan dat best wel zien vanwege geld. En hoe jullie ram heeft geld geleend of genomen. En u en je partner is nou in some sort of a problemen waar mensen hebben gerealiseerd dat jullie en je partner hebben geld genomen wat was niet voor ze. Nou, hier hebben wij een situatie waar sommige van jullie staan stevig in je schoenen tegen vrienden en tegen mensen. Some sort of a problemen waar ik zie dat jullie rammensen gaan dadelijk communiceren met vrienden om te vertellen precies wat is gebeurd. Dan ik zie dat mensen komen achter een deceptive spelletje van een KREEFT. Ik ken een KREEFT couple of een KREEFT person dat heeft geïntercept en noem geld onder false pretend. Ik zie de waarheid is nou uitgekomen. Een cycle wordt geoven voor deze KREEFT persoon. Mensen is nou van op de hoogte de falsheid en deceptiveness van een KREEFT persoon. Er some sort of oneerlijke informatie tussen vrienden komt uit en komt het een eind. En ik zie jullie rammensen staan stevig in je schoenen tegen de informatie wat is uitgekomen. Heel veel van jullie dat hebben een moeder, een zus, een tante of een supervisor of een boss. Dat is een viskreef of schorpionetje. Some sort of a problem met deze vrouw. En heel veel geld dat jullie rammensen hebben genomen van deze vrouw. Of samen met deze vrouw genomen. En mensen is nou van op de hoogte wat is hier gespeeld. Dan de waarheid is hier boven gekomen. Mensen in authority of in de macht heeft gerealiseerd heel veel vals spelen bij jullie rammensen. En hoe jullie rammensen creëren zaken. En hoe jullie hebben valse zaken gecreëerd. En mensen is nou van op de hoogte. De deceptive spelletje. Hoe jullie rammensen hebben je zaak opgezet. En samengewerkt met de KREEFT person. Om some sort of a oprichten praktijk te creëren. Dus jullie rammensen is hier voor some sort of a onverwachte informatie dat even boven water gekomen. Voor de rest van jullie ram, dat is goed en bezig. De rest van jullie ram, dat is eerlijk en oprecht. Heeft geld geleend of verleend. De geld komt weer terug, dat is goed. En een positive alignment of energy komt op in deze week. Ik zie dat sommige van jullie krijgen helpen om deze problemen, om je geld terug te krijgen. Of je staat stevig in je schoenen om je geld terug te krijgen. Maar voor sommige van jullie, jullie gaat even achterkomen dat de KREEFT mensen heeft geïntercept en neemt geld. Dat was niet voor ze. En ik zie dat mensen in de maat gaat jullie helpen om de geld terug te krijgen. Er is een probleem en deze vrouw, nou maakt ze zorgen over heel veel problemen. Omdat deze vrouw heeft ze hand in heel veel poppen. En nou, mensen is nou van op de hoogte de connectie met deze vrouw. En jullie, en is een schorpionetje vrouw. Whatever de problemen, de issue is een schorpionetje vrouw. En mensen gaan even realiseren de logens en deceptiveness van deze schorpionetje vrouw. En hoe deze schorpionetje vrouw creëert heel veel problemen en issues. Zij komt voor een schorpionetje vrouw. Dames en heren, ik moet gaan. Namaste, tot volgende keer. Welcome, this is the LEEUW reading for the tweede week in the year 2021. The week begins from 11 tot en met 17. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten om te luisteren naar de maandelijke lezing. Om te zien de tweede week, wat gebeurt in de tweede week. This is je tweede week.
Karmatische relatie. Heel veel van jullie hebben heel veel karmatische relatie. Karmatische relatie met een stier, maag of steenbok vrouw. Misschien is je moeder, je oma of je schoonmoeder. Karmatische relatie met een viskreef of schorpioentje. Jonge man tussen de leeftijd van 18 en 45. Nou, sommige van jullie dames heeft some sort of a karmatic relatie met een viskreef of schorpioentje persoon. Nou, deze persoon is in de leeftijd van 18 en 45. Some sort of a karma dat je bracht van de vorige leven in deze leven. Nou, deze jongen is nou in problemen, omdat deze jongen heeft nou gerealiseerd dat u hebben ze in problemen gebracht met some sort of a bank of financial institutie. De mensen is nou van op de hoogte geweten dat de oneerlijkheid was gespeeld. En mensen is nou van op de hoogte dat deze persoon was oneerlijk. Deze persoon heeft iemand anders informatie gebruiken om access te krijgen naar informatie. Nou, wat zien wij hier is dat ik zie dat jullie ramli of boodschatter persoon hebben geen, zoals je hebt geen verdriet. Geen verdriet over wat is gebeurd. De licht is verschijnd en overheidsinstantie heeft gerealiseerd wat jullie ramli of boodschapperpersoon heeft gedaan. Maar het is zoals je hebt geen verdriet. Je hebt geen verdriet, geen regret over wat je hebt gedaan. Some sort of informatie is hier nou boven water gekomen. Ik zie dat een nieuwe start komt voor een oude vrouw. Dat is een stier, maag of steenbok. Heel veel van jullie moet best wel de geld even terug gaan betalen aan deze persoon. Omdat het is niet jouw geld. Een bank financial institute gaat een account even afsluiten van jullie leeuws. Omdat ze realiseren dat jullie leeuws hebben geld genomen van andere mensen. Dat was niet van jou. Some sort of relatie. Waar sommige van jullie was in een relatie met een schorpioen. Deze schorpioen wil geen connectie met jullie ramli of boodschapperpersoon. Jullie ramli of boodschapper mensen wil ook connect met een schorpioentje. Een schorpioentje heeft gezien dat je hebt oneerlijk en niet eerlijke en heeft gelogen en nou de waarheid is nou boven water gekomen. Een eind is hier met liefde. A corporation institution wil geen meer connectie of geen meer communicatie met jullie jonge leeuw. Of leeuws dat is gewerkt in een financial institutie. Problemen komen op vanwege doordat de mensen hebben achtergekomen dat jullie leeuws hebben some sort of problemen gecreëerd voor een vrouw en haar familie, een vrouw en haar informatie. En deze corporation institution, er is grote conflict. En ik zie dat deze corporation institution gaat een nieuw start geven aan een stier, maag of steenbok vrouw. Omdat ze heeft gerealiseerd, deze vrouw heeft gelaten zien en een situatie om laten verschijnen wat jullie hebben gedaan. En ik zie nou, jullie leeuws zijn nou echt onder, echt in conflict. Dus een bank en financial institution. En als je hebt gezien, heel veel van jullie leeuws heeft problemen met een bank of financial institution. En ze gaat jullie jonge dames account even gesloten. Dus dames, 45 jaar en ouder, jullie en ram mensen informatie. Ze gaat het en informatie en account in een bank of financial institution freeze en block. Vanwege doordat jullie hebben geld genomen, dat was niet van jou en is niet jou en jullie leeuws. En hier kan je dat zien. Nou, dit is een bank. Oké? En conflicts in een bank. En een bank
gaat jullie Leo-account even gaan sluiten. Ze hebben achtergekomen dat jullie Leo's hebben oneerlijk some sort of a situatie gecreëerd. En ze gaat je account even gesloten en de geld even teruggeven om deze stiermaker of steenbok. Omdat het is niet je naam, is niet je identity, is niet je informatie. En je hebt heel veel geld opgenomen. En nou, ze gaat de geld, en de geld is gefrozen. En ze gaat het geld even teruggeven om deze vrouw. Omdat ze is nou van op de hoogte. Dat is niet je identity en niet je informatie. Dan zien wij de energie van liefde. En heel veel van jullie koppel hebben conflicts. Heel veel conflicts over a house of a financial institution. Sommige van jullie Leo's, there is conflicts over a house. And whatever the conflicts is en de situatie is, mens is nou van op de hoogte. The deceptive spelletje that was created. And that jullie have created some sort of a problem met the hypotheek of a financial institutie. En nou de waarheid is nou boven water. Dat jullie Leo's was oneerlijk. Dus jullie Leo's that work in a bank or financial institution have some sort of a false situatie gecreëerd. En a bank and financial institution is van op de hoogte en gaat dat account freeze from jullie Leo's. Omdat ze realiseren dat je gebruikt iemand anders informatie. Geen liefde. Heel veel van jullie wil een nieuw start met some sort of relatie met je moeder. Ik zie dat je moeder heeft zijn rug gedraaid naar jou naartoe. Heel veel van jullie hebben gezegd dat de stiermaker of steenbok was je moeder. Mensen is nou van op de hoogte, dat is niet waar. Dat de vrouw is niet van over, bekend dat u bent de moeder. Deze vrouw heeft 1 kind en jij bent niet de kind. Dus mensen is nou van op de hoogte, the horrible spelletje that was gebruikt and that was created. And now mensen realiseren how jullie jonge, and this is for the jonge Leo's. Mensen that work in a bank financial institution, there is heel veel conflicts en ik zie dat je contract wordt beëindigd. Okay, dus as you work in a bank or financial institution, een verzekeringsmaatschappij of zo, die gaat je contract beëindigen. Dus Leo's, there is some sort of a issue en problemen dat jullie moeten oplossen. En Leo's dat have conflicts met een visschweef of Scorpion. Deze relatie is karmatic. Het is tijd om te beëindigen deze relatie, omdat het is een karmatic relatie. Dat betekent, het is niet je tweelingziel, is niet je zielmeet. Het is karmatic. Dat betekent dat jullie hebben problemen van vorige leven dat je moet oplossen. Deze problemen worden niet opgelost, omdat als je realiseert, deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Mensen is nou van op de overtuigen wat is hier en wat is gespeeld. Dames en heren, thumbs up. Ga even kijken. De maandelijke lezing. Namaste. Tot de volgende keer. Welkom, boogschatte mensen. Dit is de tweede week van de jaar 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. We gaan even kijken. Wat gebeurt in deze week? Boogschatter. We have the energy van de rechter. Sommige van jullie boodschatten mensen overkomen een situatie met een jong stiermaker of steenbok vrouw. Deze vrouw is een advocaat. Het is een jong vrouw tussen de leeftijd van 18 en 45. Some sort of a
informatie komt uit over deze vrouw. Nou, het is een tweezijdige week. Sommigen van jullie krijgen victory en succes over een legal issue met een man, een stiermaker of steenbok man. En sommigen van jullie krijgen ook victory en succes over een jonge dame dat heeft creëerd heel veel problemen. Als je heeft een connection met een jonge stiermaker of steenbok advocaat, het tower moment komt op aan deze persoon. Mensen komen achter dat deze persoon zit mensen informatie en family informatie te verkopen. Dus victory en succes over een stiermaker of steenbok man, some sort of informatie komt. Het tower moment is hier voor deze man. Mensen hebben achtergekomen dat deze man heeft niet oprecht some sort of a family issue behandeld. En nou de waarheid is nou boven water. Je overkomt some sort of a family issue en eindelijk bring some sort of a balance to the family. Vanwege doordat de family was betrokken in some sort of a issue en problemen. En je wordt victoriously uitkomen deze issue. Dinsdag some sort of a news come from your moeder. Voor sommigen van jullie, je moeder zat in some sort of a ongezond relatie. En zij is van plan nou weg te stappen, uit te stappen. Dus dat is goed. Sommigen van jullie, je moeder gaat aan jou vertellen dat je zus of een familielid is nou gepakt voor some sort of a oneerlijk daden. Omdat ze hebben nou achtergekomen dat een advocaat, dat is een stiermaker of steenbok, was mensen family informatie aan het verkocht. En ze is nou opgepakt omdat ze heeft heel veel informatie op deze persoon in computer en documentatie. En ze zijn van op de hoogte. Ze hebben alle document over deze persoon. En hebben achtergekomen wat deze persoon heeft gedaan. Dus ik zie een eind voor een jonge stiermaker of steenbok persoon. Ze is nu van op de hoogte. Ze hebben nu alle informatie om te zien dat deze vrouw verkocht die identity en informatie van family. Of family lid informatie. Deze vrouw verzamelen en verkocht het. Zie je de energie van de Page of Pentacles. Some sort of oneerlijke fraud dat deze jonge dame heeft gecreëerd. En je moeder gaat even vertellen. Misschien is je vriend, misschien is de burenkind of wat. Dat deze persoon wordt opgepakt. Als het tower moment komt. Some sort of a balance is here tussen sommige van jullie en je moeder. Some sort of an oneerlijk spelletje is now behindig. Een einde komt hier aan. Good news en victory en succes is de energie van de week voor jullie boodschappen. Mensen, omdat nou jullie boodschappen mensen is nou even een situatie zit te balanceren. En is nou even van op de hoogte van wat is gebeurd. Dus boodschappen mensen, je brengt balance tussen u en je ouders. Whatever the issue en de situatie is, je brengt a sort of a balance, some sort of a interference tussen u en je ouders. It is now behind us. The tower moment komt op. En de tower moment komt op voor jullie boodschappen mensen, omdat some sort of a situatie is boven water gekomen, dat sommige van jullie kunnen hebben mee te maken met some sort of oneerlijk spelletje met geld, en some sort of
documentatie, falsification van documentatie. Sommige van jullie boodschappen geven je hand kan betalen om some soort van documentatie van iemand om te krijgen. En alle de informatie is nou boven water gekomen. Mensen is van op de hoogte de oneerlijk spelletje. U bent betrokken hierbij. Als het is bij u gedaan of heb je het gedaan. Maar justice stand oprecht en directe stap in een situatie. En breng een situatie tot een eind. Dus, de stability van deze week is verdriet. Een eind voor een situatie, een eind voor je moeder, een eind voor some sort of a issue, situatie dat is gecreëerd. Some sort of a eind, some sort of a einding. Kom binnen, mensen is nou van op de hoogte. Some sort of oneerlijk spelletje dat was creëerd. En mensen is nou van op de hoogte. Informatie komt uit over een stiermaker STEENBOK man. En deze man family. En hoe deze man family heeft creëerd. Some sort of oneerlijke situatie. En ik zie dat een jong stiermaker STEENBOK moet heel veel geld gaan terugbetalen. En ze heeft ook gezien dat ze was ook aan het verkocht van mensen, data, informatie, family data en informatie. Dus sommige van jullie krijgen soms soort van goede nieuws dat een stiermaker of STEENBOK zaakman is nou gepakt voor some sort of oneerlijk spelletje dat hij heeft gedaan. Dan zien wij some sort of situatie waar een eind komt voor een family. Some sort of oneerlijk spelletje voor een family is nou tot een eind gekomen. Some sort of documentatie, informatie is nou boven water gekomen. En mensen is nou van op de hoogte dat een jong stiermaker of STEENBOK informatie of documentatie was verkocht door. En mensen hebben achtergekomen wie heeft dat gedaan. En de verdriet dat komt hier aan dat sommige van jullie boodschapperpersoon is van hier op de hoogte en heeft het gedaan. En mensen hebben nou bewijs om te zien dat jullie boodschappermensen was degene dat heeft het gedaan of is het gedaan. Dit was tegen jullie gedaan. Dus het is een groot spelletje, maar een oneerlijk spelletje dat komt terug om jullie nou te pakken. Dus het is hoe het is, maar het is dat je realiseert dat oneerlijk spelletje speelt 2 keer, okay? Some sort of a oneerlijk spelletje that was there. No oneerlijk spelletje speelt 2 keer. En je gaat even realiseren dat is zoiets als karma. Wat je hebt tegen iemand anders gedaan, is wat komt terug. Dus het is een week waar karma is hier. Balance. Als je realiseert, ik ken een rechtszaak, maar ik hoef niet een rechtszaak. Dus ik zie een grote touwmoment komen op voor jullie boodschappenmensen. Sommige van jullie, niet alle. En sommige van jullie krijgen balance. De oneerlijkheid wordt in balance gebracht, oké? Omdat dat was some sort of oneerlijkheid voor de family of een jong stiermaker, STEENBOK person. En ik zie dat mensen is nou van op de hoogte. En deze situatie is nou even gebalanceerd uit. Verdriet is hier. Voor sommige van jullie boodschappen mensen, dus wees van op de hoogte, some sort of verdriet. Thumbs up, ik spreek jullie volgende week. Welcome. This is the energy vibration Lezing. For the OPHIUCHUS Sun, Moon and Rising sign, this is the year 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, a positive alignment of energy. And the week begins from the 11th tot en met 17.
En ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Dames en heren, thumbs up deze video's. Dat andere mensen kunnen het best wel vinden in de algoritme. An eind is here, an engagement. Sommige van jullie dat was for leave of some sort of engagement. An eind is here for a vis, kreeft of scorpion met je meisje tussen de leeftijd van 18 en 45. An eind is here for a ram, Leo of boogschutter person tussen de leeftijd van 15 en 48. Some sort of informatie is nou boven water gekomen. Sommige van jullie vrouw. Some sort of informatie come out in a corporation. Some sort of a beoordeling on a vrouw. Een ramlie of een boodschatte vrouw in een corporation institution. En ik zie dat deze vrouw gaat even opgeven en vertelt waar hebben ze bepaalde informatie van gekregen en wie is de advocaat dat hebben de informatie aan haar gegeven. Heel veel van jullie OPHIUCHUS overkom some sort of a oneerlijk spelletje dat was gespeeld door een STIER, MAAGD of STEENBOK person. De mensen is nou van op de hoogte wie deze person is en wat deze person heeft gedaan. Mensen is nou van op de hoogte of van een jong STIER, MAAGD of STEENBOK persoon en een WATERMAN, WEEGSCHAAL of tweeling persoon en wat ze heeft gedaan. Heel veel informatie, documentation, communicatie is nou boven water gekomen. A corporation institution is nou van op de hoogte de oneerlijk spelletje dat was creëerd en de geheim dat de corporation heeft gehouden tegen a family and some sort of informatie, some sort of geheim informatie that a corporation institute have gehouden tegen a family and some sort of a deceptive spelletje that was creëerd. Geheim is nou uitgekomen over a STIER, MAAGD of STEENBOK person. Het komt op als een STEENBOK person. De waarheid is nou even over deze STEENBOK person. En wat deze STEENBOK person heeft gedaan is, deze person is tussen de leeftijd van 18 en 45. Jullie vrouw gaat je man of family of kinderen beschermd. Vanwege doordat je realiseert dat je bent opgelukt door een STIER, MAAGD of STEENBOK person. En je bent van op de hoogte wat deze person heeft gedaan. Je voelt je opgelukt door deze persoon. En je brengt een eind naar de situatie. Dus het is best wel een tijd waar je wordt, je begint om te zien some sort of oneerlijk spelletje. Either bij je kinderen of bij je kindervriend of bij familieleden. Maar je hebt nou achtergekomen dat een groep van jonge mensen hebben some sort of oneerlijk spelletje gedaan. Waar ze zit onder mensen op te lichten en andere informatie en geld op naam van andere mensen te nemen. En jullie OPHIUCHUS mensen is nou van op de hoogte hoe oneerlijk een groep van mensen zijn. En ik zie dat jullie vrouw gaat even echt de waarheid even gaan spreken. Sommige van jullie vrouw schaam je dood omdat je realiseert dat is een familielid of een member van de family dat heeft dat gedaan. En ik zie je schaam jezelf dood en je gaat even vertellen. Dus een corporation institution sommige van jou kunnen aanpakken of een ramlie of een boodschatte vrouw aanpakken. En deze vrouw begint om te vertellen alles over de geheim dat was gehouden in een corporation. Dat een weegschaal person have some sort of informatie gekregen van een young STIER, MAAGD of STEENBOK person en hun family. Nou, mens is nou van op de hoogte en gaat even achter gaan bekijken. Wie is deze young STIER, MAAGD of STEENBOK person? Hoe komt ze aan zijn career of zijn positie of
hoe en waar is ze gaan studeren en dat soort dingen. Omdat mensen hebben gerealiseerd dat deze persoon is niet eigenlijk totally in balance. En nou, mensen is nou achtergekomen de geheim van deze jong STEENBOK person en zijn familie. Dus het is best wel wat, omdat mensen realiseren dat heel veel geld was over de toonbank gegaan. En het was zoiets dat sommige van jullie realiseren, en sommige van jullie gaat even realiseren, dat iemand in de buitenland hebben jullie opgeleid. Opgeleid in een sens dat deze vrouw heeft heel veel informatie. En deze vrouw wordt, ik denk dat ze wordt opgenomen in een institution voor wat ze heeft gedaan. Is zoiets als, mensen gaan even denken, ja, ze kan echt niet meer in het normale leven voor wat ze heeft gedaan. En ja, ze wordt gepakt. Ze wordt echt gepakt voor wat ze heeft gedaan. Dus ik zie informatie komen uit beoordelen. Misschien jullie vrouw gaat even vertellen. Vertel dat, weet je, is deze vrouw heeft mij de informatie gegeven. Je gaat echt wat vertellen aan deze vrouw. Dus ik zie heel veel informatie komt naar jullie naartoe. Jullie proberen te balanceren uit some soort van issue waar sommige van jullie vrouwen, je kinderen zijn in some soort van problemen terechtgekomen. Ik zie dat sommige van jullie OPHIUCHUS gaat echt vertellen dat KREEFT, een viskreeft of schorpioenetje, misschien het is je nichtje of misschien het is een in-law, dat deze persoon, je gaat echt vertellen over deze persoon en wie deze persoon is. En ik zie dat jullie zoiets als, misschien is je schoondochter. En je gaat even tegen je vriend zeggen, ja, je moet het nou behinden, want je komt in gewoon problemen. Hoe hadden wij dit niet geweten over deze persoon? Deze persoon heeft ons even de sluis over onze hoogte gehaald. En ik zie dat sommige van jullie dames gaat echt je kind beschermt en de in-laws of de schoondochter even opgeven. Omdat jullie realiseren dat de kind is niet even goed bezig. En jullie vrouw gaat echt de in-law, die schoondochter opgeven. Want je realiseert dat de schoondochter en zijn hele familie is een beetje in balance. En mensen is nou van op de hoogte hoe onheerlijk deze twee is. Nou, openlijk is het niet je kinderen, dames en heren. Want dit is een situatie dat is, het gaat even uitplooien en mensen gaan even realiseren hoe valt en de deceptiveness dat deze twee jonge mensen heeft gedaan. Dus is een viskreeft of schorpioenetje, een stiermaak of STEENBOK, tussen de leeftijd van 1845. Daar is de situatie met de weegschaal daar en een rammelie op boodschappen. Maar ik zie eind, dat komt op voor en sommige van jullie was connect met elkaar. Een eind met een huwelijk, een eind met een verloven, een eind komt. Omdat dit ziet niet zo goed uit. En jullie vrouw heeft besloten, deze persoon wil ik niet in mijn leven of mijn omgeving. En je gaat beslissen dat deze kind moet best wel uit je leven vanwege door de problemen dat ze heeft gebracht voor je familie. Dames en heren, ik wens je een fijne week. Thumbs up, namaste. Welcome. This is the energy vibration Lezing for the fifth sun, moon, and rising sign. It is
de tweede week van de jaar 21. De week begint van Januari 11 tot en met 17. Het is een week van gezonde relatie, gezond keuze. Je gaat kiezen voor de beste ding. Sommigen van jullie kennen al een diëten. Je gaat even op een positieve frequency. Je gaat echt diëten. En this is good. Abundance is volmachten. Dus onverwachte help komt binnen voor sommigen van jullie. En volmacht van abundance. Je wensen en je dromen zijn vervullen in deze week. Jullie staan stevig in je schoenen. Teken some sort of een oneerlijk spelletje dat was gebeurd. Heel veel van jullie behind some sort of a huwelijk relatie met een maakmensen. Omdat je komt achter dat deze persoon is onder some sort of a onderzoek. Deze persoon, some sort of a problem that deze persoon have creëerd voor je huwelijk of voor jou. En je brengt een eind daar naartoe. Dan zien wij some sort of een oneerlijk spelletje dat was creëerd op de workfloor. De waarheid is nou boven water. Mensen realiseren dat een stiermaker of STEENBOK man, een advocaat, is ook hier, hebben jullie teken gespeeld. Nou, er is een jong weegschaal mensen. En deze jong weegschaal mensen, ik heb een weegschaal voor sommigen van jullie. En zijn vader of een advocaat of zo heeft gecreëerd some sort of a problem issue. En je hebt deze burden te verdragen. Maar deze twee mensen zijn onder onderzoek van wegens dat ze hebben achtergekomen dat deze twee mensen was niet eerlijk en oprecht. En ik zie echt zo'n orbe deceptive spelletje dat was creëerd. En mensen is nou bovenop gekeken en gerealiseerd. Dus je staat stevig in je schoenen over een issue, een probleem en een situatie. Je gaat vooruit gaan in het leven. Ik zie dat sommige van jullie, there was some sort of a networking met twee personen. En some sort of a unfair spelletje. En je gaat even stevig in je schoenen staan tegen deze mensen. Some sort of a nieuw contract komt voor sommige van jullie. En sommige van jullie, de moeilijkheid is nou behind ook. There was some sort of an oneerlijk spelletje en de moeilijkheid is nou behind ook. Mens komt achter some sort of a oneerlijk spelletje. Whatever de oneerlijk spelletje, ik ken op de workfloor voor sommige van jullie. Ik ken met je man voor sommige van jullie. Maar ik zie dat sommige van jullie is open. En je bent open to alles en wat. Maar je staat stevig in je schoenen en je begint om te kijken. Ik zie dat mensen op realiseren dat jullie zijn gewoon eerlijk oprecht mensen. Je hebt geen geheim of zo. Mensen van ogen op realiseren dat je bent een mens dat is eerlijk en oprecht. Je hebt geen geheim. Je houdt niks daarachter. Je bent gewoon iemand die is gewoon, je zegt, weet je wat het is en vandaar dan, ja, het is wat het is. Maar voor de rest, dan je realiseert hoe zeer belangrijk het is om gewoon eerlijk en oprecht. En ik zie doordat voor sommige van jullie vismensen, je wordt geholpen en mensen gaat je echt helpen vanwege doordat je bent gewoon iemand, je bent eerlijk, oprecht, duidelijk, je zegt me gewoon hoe dingen is en voor de rest, je laat het. En ik zie dat dat is wat is gebeurd en sommige mensen kennen het teken, sommige mensen kennen het niet teken, oké? En ik vind dat je moet jezelf niet aanpassen voor andere mensen, maar je moet jezelf zijn, oké? En heel veel mensen zetten mask op zijn gezicht als ze naar werk gaan en dat soort van ding. Maar het is mensen
Je moet gewoon jezelf zijn. Het is either je past bij de groep of je past niet bij de groep. Maar je moet jezelf zijn. En als je gaat even te verseren voor anderen, ja, dan het doet je geen goed. Omdat je gaat vanuit binnen voelen dat je bent echt niet jezelf. Dus ik realiseer dat zoals het mensen ogen op realiseer, hey, deze mensen zijn gewoon, die hebben niks achter de toet. Deze mensen is gewoon echt goed bezig met zijn leven. En ik zie dat sommige van jullie vismensen krijgen some sort of a help. Tegen some sort of a aantrekspelletje dat was creëerd. Dames en heren, thumbs up. Ik ga, namaste, tot volgende keer. Welcome. This is the energy vibration lezing for the KREEFT mensen. It is the tweede week in de year 2021. The week begins van 11 tot en met 17. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun and the positive alignment of energy. It is a week for liefde and it's a week waar relaties, huwelijks wordt genezen. Oké? Cupid, heel veel nieuwe liefde is hier. Ik zie dat jullie oude KREEFT person gaat even liefde krijgen. Jullie oude KREEFT person dat geld was genomen of gestolen in het verleden. Ze komen achter wie heeft dit gedaan. And it is a young KREEFT person. Heeft jullie opgelicht heel veel geld. Oké? Nou, we gaan even bekijken. Some sort of a vooruitgang is here. Some sort of a eind naar some sort of a issue, problemen met vrienden. Zorgen voor sommige van jullie, de jonge dames tussen de leeftijd van 18 en 45. Heel veel zorgen kom op voor jullie. Vanwege some sort of issues dat je hebt gecreëerd. Vrienden hebben nou gezien hoe je hebt iedereen in problemen gebracht. Falsification van informatie, documentatie. Jullie KREEFT mensen is gezien voor dat. Jullie KREEFT mensen hebben getrouwd met de tweeling alleen om papier te hebben in een land om te blijven. Mensen gaan dat zien. Heel veel zorgen voor jullie dames tussen de leeftijd van 18 en 45. Zorgen over je relatie, zorgen over je huwelijk, zorgen met vrienden. Vrienden komen achter some sort of a deceptive spelletje. Wat sommige van jullie KREEFT heeft gedaan. En is van op de hoogte hoe jullie hebben gecreëerd chaos. En nou, some sort of a oplossing wordt in deze week gekomen. Sommige van jullie oude dames, heel veel geld was genomen van jou. En het heeft mee te maken met een jongere dame, dat heb je opgelicht, heel veel geld. Ik zie dat jullie oude vrouw gaat even communiceren en even vertellen aan je kinderen of zo, dat een oude dame heb je opgelicht en geld van jou genomen. En ik zie dat jullie gaat even stevig in je schoenen staan en vertellen alles wat is gebeurd en hoe deze situatie is best wel gebeurd. En ik zie dat wat is hier gebeurd is dat some sort of a oneerlijk spelletje met vrienden. Dus jullie vrouw, 45 jaar en ouder, gaat even achterkomen some sort of a oneerlijke spelletje met vrienden. En dat kom je achter in de week. Dat vrienden was niet eerlijk, vrienden was niet op de hoogte, vrienden weet precies hoe een situatie uit te spelen. Heel veel van jullie willen een nieuwe start met de maagd. Mensen, het gaat niet lukken. Deze maagd besloten een huwelijk, een relatie, een samenleven, een contract te beëindigen. En deze persoon is op zoek naar nieuwe liefde. Deze persoon wil geen meer relatie of connection met u.
Deze person is nou van op de hoogte dat jullie hebben hun uitgespeeld. Oké? Jonge dames, je wordt kapot en je vrienden kom achter dat jij hebt kopie en documentatie van anderen gestolen en aan hun gegeven en heeft problemen creëert. Dus whatever de situatie is tussen u en je vrienden, is dat je vrienden die zijn nou achtergekomen dat je heeft some sort of documentatie van andere mensen either geïncept of gefalsificeerd. En nou, mensen is nou van op de hoogte, de oneerlijk spelletje dat is gebeurd. En hoe jullie hebben gewoon best wel geen soort of oneerlijk spelletje in some sort of manier gespeeld. Jullie vrouw, de geld dat is genomen van jou, de geld komt terug. En ik zie dat jullie worden blij zijn daarmee. En jullie zijn zo blij met wat gebeurt. Jullie oude dame gaat direct eerlijk communiceren met je partner, je man of je familielid over some sort of spelletje dat is bij jou op de werkvloer of bij anderen of bij vrienden is gebeurd en je gaat daar even daarover gaan vertellen. Mensen die is op zoek naar liefde in deze week, de mogelijkheid is hier. Ik zie heel veel mensen is open om te connect met jullie kreeftmensen. Maar some sort of a nieuwe soort dat sommige van jullie kreeftmensen wil met een ex, met een tweeling of zo. Deze tweeling is over jou. Die is al vooruit gegaan en wil geen connectie met jou hebben. Deze persoon is goed op een goede weg in zijn leven en ze wil je achterlaten vanwege doordat ze zegt dat je was niet eerlijk en oprecht. En deze persoon heeft alles en wat je hebt deze persoon gewoon verbruik of misbruik van gemaakt. En deze persoon is nou wakker geworden dat je bent. Niet, je hebt een mask op en deze persoon gaat vooruit. Die gaat zijn leven oppikken en nieuwe liefde gaan zoeken. En ik denk dat het is de best voor sommige van jullie. Maar Cupid is hier in deze week. Dus Cupid is de liefde van liefde. Ga even connect. Ik ga volgende week. Thumbs up. Welcome Scorpionetje. Dit is de tweede week van de year 2021. The week begins from de 11 tot en met 17. Ik moet zeggen bedankt voor de steun en de positive alignments of energy. It is a week that have mee te maken met geld. Transition with your financial stability come up. Informatie come out dat jullie Scorpion hebben tekengewerkt. Misschien is je moeder. Of however deze spelletje is. Maar ik zie dat sommige van jullie zit liefde te offeren aan een stiermaak of steenbok persoon. Some sort of informatie van het verleden komt uit over je moeder. En ik zie direct staan hierin en beschermd een stiermaak of steenbok persoon. Omdat ze hebben gerealiseerd hoe sommige van jullie Scorpion hebben deze vrouw oneerlijk behandeld. The eind is here. And cycle is over. And the eind is here. Some sort of a onverwacht situatie waar daar komt een eind naar een issue en een situatie met geld en de leugens en deceptiveness. Sommige van jullie misschien hadden is sowieso sommige van jullie was
extorted heel veel geld. En het is nou tot een eind gekomen. Een cycle en iets van het verleden is weer terug. Een eind komt hierna. Vanwege dat sommige van jullie moeten beslissingen even gaan maken over some soort van oneerlijk issue en situatie van het verleden. Je gaat echt een eind hier aanbrengen, omdat een stiermaker of STEENBOK person er licht verschijnt aan wat precies is gespeeld. Sommige van jullie, je moeder, dat is een WATERMAN, WEEGSCHAAL of tweeling. Ik zie dat je offert je moeder some soort van liefde. Vanwege some soort of issue en problemen. En je moeder is nou in some soort of problemen gekomen. Sommige van jullie, ik zie de rechter komt op aan een WEEGSCHAAL persoon. Ze hebben meegemaakt dat de WEEGSCHAAL persoon, een oude WEEGSCHAAL persoon, heeft iets tegen je moeder gedaan. Dus is zoiets als, misschien is je oma. Dus sommige van jullie Scorpioenetje gaat achterkomen dat je oma heeft iets gedaan tegen je moeder. Of sommige van jullie, je oma, vriendin, heeft iets gedaan tegen je oma of je moeder. Maar deze persoon is een WEEGSCHAAL vrouw. En ik zie dat mensen staan stevig in de schoenen. Omdat mensen hebben achtergekomen dat deze WEEGSCHAAL vrouw heeft iets mee te maken met de dood van je moeder. En ik zie dat nou word je beschermd van deze persoon. De rechter komt in om jou te beschermen van deze persoon. Voor de oneerlijkheid dat was gespeeld bij de dood van je moeder. Oeh. Ik zie dat sommige van jullie liefde wordt geofferd naar jullie en heel veel geld voor je project en je zaken en wat je doet. Heel veel mensen waarderen je voor wat de tijd dat je geeft uit aan de project. Heel veel waardering van heel veel mensen. The dood transition is here. And some sort of licht is verschijnt. En mensen is now begin te zien dat de werk dat je doet is zeer goed. Dus Scorpioenetje, dat is best wel goed. En ik leef niet op wie. Maar sommige van jullie Scorpioenetje, ik zie some sort of transformatie. Waar mensen is nou van op de hoogte en heb gerealiseerd dat de werk dat je doet is van goed kwaliteit. En dat is best wel goed. Dan we zien de situatie met de transformatie. Transformatie komt op omdat some sort of informatie is boven water gekomen. En ik zie dat jullie Scorpioenetje is van out of some sort of legal issue verlossen vanwege door een stiermaker of STEENBOK of stevig in zijn schoenen gestaan. Dus misschien is je moeder, voor sommige van jullie, heeft stevig in zijn schoenen gestaan en dat je wordt verlossen van een situatie omdat je was niet van op de hoogte wat hoe je bent terechtgekomen in een groep van mensen, wie deze mensen zijn en wat deze mensen heeft gedaan. En nu, ik zie dat je bent uit een horrible situatie losgelaten vanwege dat de mensen en de rechter hebben gerealiseerd dat jij was gewoon getarget. Jij en je moeder was gewoon getarget door een tweelingvrouw dat heeft some sort of a haat voor je moeder en voor je oma. Dus nu de mensen nou zet één en één en realiseer waar de haat is van gekomen, wie zijn de mensen, hoe hebben dat soort van situatie kunnen bestaan en hoe. En nou mensen realiseer
de oneerlijk spelletje en de oneerlijke situatie dat was gebeurd. Dus ik zie transition. En transition is good omdat door een STEENBOK person of door een stiermaker of STEENBOK person, dat is degene dat heeft heel veel van jullie geholpen om licht te verschijnen op een situatie dat is gespeeld. En dat is best wel goed, omdat deze persoon heeft jullie uit de brand gebracht. En nou mensen komen achter some soort van geheim houden over heel veel geld. Sommige van jullie boss of supervisor of manager van het bedrijf moet een stiermaker of STEENBOK vrouw heel veel geld even gaan betalen van some sort of ontrekspelletje met dat persoon informatie. Als je hebt some sort of rechtszaak met een stiermaker of STEENBOK person, deze persoon is degene dat gaat winnen over jullie. Vanwege daar zie je de energie van de rechter. En de rechter geven vol zielig over wat is gebeurd. Hoe jullie hebben deze vrouw door schaamte gehaald. En de mensen kiezen voor de stiermaker of STEENBOK vrouw. Door deze vrouw heeft achtergekomen en gerealiseerd soms hadden we een oneerlijk spelletje met heel veel geld. Wauw. Nou, Schorpionetje, ga even kijken de tweede week van je maandelijke lezing. Dat gaat je even meer informatie gaan even laten zien. Wat is gespeeld en hoe oneerlijke situatie wordt terecht gebalanceerd uit in deze weken. Sommige van jullie geld dat was uitgeleend worden teruggegeven aan jou. Dus dat is best wel goed. Voor de rest, ik wens jullie een zeer krachtige week. Namaste, tot de volgende keer.